Een hele goede middag. Het is 18 juli, het SKS-kampioenschap 2026 staat op het punt van beginnen van het Wolkom. We hebben correct al de traditionele sleephoorn, waarbij de scootjes aan een line achter een sleepboot aan de pikmar opsleep binnen, maar het houten scootje de eerbeline voorop. Doe is die line losmaken, ha alle scootjes de zeilen omheen dienen en nu zie je ze precies voor de start. We zijn in grauw. Juste Joen is het al uiteenzet maar de traditionele lotting. En dan nou lieke traditioneel die eerste wedstrijd op de Pikmar, de Tienje, de Wiede Ier en het Zuiderbuts Wied. En we zeggen het al, er hing je ik buien in de loft. Ja, we hebben kreeg al een aardige bui hoor. Er kwam aardig wat regenwetter dan onder het no werd droeg, maar er hing het nog wel van alles. Nou ja, dat is alleen nog maar mooi van de wedstrijd, want dat kan de situatie dan soms samenrinien verrorie. Ik zit in een heel iets hokje op een grut baggerskip, de Redbad. En dat skip is de komende 14 dagen uw thuisbasis. Daarbij maken wij uw uitsturingen. Maar een hele grut ploeg mensen. En krijgt als de skippers en de bemanningsleden hebben we er een heel soort zin in. En vielen wij toch wel die zoene spanning. Jonke mij zit Geerle Tadema, heersend IFKS-kampioen, skipper van Jestemar. En together zullen wij zo goed mogelijk je de informatie Jan over de wedstrijd. Geerle, ja, het staat op het punt van begin. We krijgen nu het 10 minuten schot. Daar weer. Ja, wat is die verwachting van Joert? Nou, het is mooi dat we los kennen. Hè. Dat we 50 weken op wachtje hadden dat we nou weer de sfeer van Friesland op zijn top prio kennen met de scootjes hier in Grauw. Ja, dat is toch wel een speciaal gevoel. Al rond de week ik met mijn jongens even in Grauw om de laatste trainingen nog wat te volgen. En dan is het wel mooi op de chance, zeker waar de jongens ben er al van de 14 skippen binnen actief om toch nog even te zien hoe staan we ervoor. En ik een beetje prikken naar die standaard van waar ik een beetje psychologische speeltje een beetje spelen. Ja, het is wel mooi op de chance dat je er nou weer los bent. En juist de jong bij de opening en bij de lotting. Vanmorgen bij de routebespreking, ja, dan sjost iedereen is gretig om weer los te gaan. En net alleen de skippers en bemanning, maar ook organisatie, zoals SKS en alle commissies die eromheen hingen. Maar ook de grootste commissie die ik ben een heel soort prim set had. Ja, het is wel mooi dat je daar weer onderdeel van wezen mij en dat we dat zo dichtbij volgen mij. Ja, we hebben er zin in, Geerle. Hartstikke leuk. Het waar, ik zei ze correct al eventjes dat er buien in de loft hingen. Dat kist ik wel zien, die grieze loft. Daar kan dan ik wel eens wat wienies zetten. Maar waar kan u dat beter vertellen als uw eigen waarman Jan Jonkman? Nou, de bewolking gaat de oorhand en het ziet een matige tot krachtige noordwestenwind. Een kracht 4. Ik heb wel eens even uitzitten gezien zitten van 5 en zelfs dan wel wat meer. 20 tot 24 knopen. Dat is prachtig mooi voor de schilderij. Nou ja, zei Geervetjen, zei Joet in Grauw hield, we gooien de trosten wel los. De trossen los, 20 rond 24 knopen. Ja, knopen dat is echt taal, dit je als scootjesielersbroeken. Maar wat is dat in Beaufort? Nou, 24 knopen, dat zit al in de 6. En maar nou die voorspelling wordt eind van de wedstrijd, dus tussen oer en 4 dat die vlaagjes komen kunnen. Dat staat er nou absoluut net. De 4 staat nou in het is, dus je snit hier varen. En dat houdt me krijgt 2 treien wel op, maar dat is vaak wel even naar zijn bui, dat die wien even weer zijn plak vinden moet. En het is nou echt kalm. En dat is voor die skippers ook wel uitdagend natuurlijk, want dat wel de voorspelling is dat er wat meer wien komt. En dat het nou wat kalmer is. Maar ze zit nou volop in de voorbereiding van die start, die heel uitdagend is hier op een Pikmar, Joert. Ja, waarom is die zo uitdagend? Nou, omdat er gewoon weinig ruimte is voor een vliegende start. En Arno, de wedstrijdleider, die zei het vanmorgen al bij de routebespreking. Ja, het is een beetje middelen door wat extra ruimte onder de startlijn om voor goede positionering of door het cruiserak wat langer. Nou, hij zei ik zal de middenweg wat kiezen. Nou, van mij dat had ik hartstikke mooi dienen. En het is wat kalmer qua wind, dus ik denk dat is voor de start wel noffelijk. Dan heeft iedereen toch krijgt even wat meer tijd om goed te positioneren. En ik even, dan
ja, dan is de kans op gewoon een goede start is wat beter. En want de kans is wel groot, maar ze liet dat er veel verliezers zijn in zijn eerste cruiserakje, want er ben maar Peer die er goed uitkomen kennen. Ja, ja. En dan neemt dus Arno Huisman al even, dat is de wedstrijdleider hier op Grauw. En hij vertelt dus ik meer over de baan die we hier zien. Ja, de baan. Noordwestbaan, baan H. Start op de Pikmar. Hier eerst bovenin de Pikmar, boven Winterton, de gele top. Dan hebben we er een spreader in lijn om het veld een beetje rond te gaan om die ton te ronden, zeg maar. Ja, en dan is het naar de Ije. En we hebben nu vanmorgen besloten bij de routebespreking om de route oost te doen. Dus in plaats van eerst routine gaan we eerst een keer terug het naar Suderbutswiert. Dan kruisen ze weer omheen de Pikmar op. En dan, de reden is eigenlijk dat ze dan lezen de skip wat meer uit elkaar. En dan scoot het net zo in elkaar in de 10. Want dat we eigenlijk het risico, als je een liets kruisrakje hebt, dan lezen ze nog heel dicht op elkaar. Dan gaat ze vervolgens naar de 10. En maar die Huddewien, ja, die jongens die scoren al in elkaar. Want ja, de achterste die dekt de voorste nou. Dus die houdt snelheid en de voorste valt stil. Dus het is... En de 10 is heel snel? Het is heel snel, ja. En met dat jij er gewoon net toen hier en ik de putsen erachter om te remmen. En dat was net dat ze maar winkel 4 of 4 winkelkoor donderen in. Dat maakt net. Dus ik denk verstandig besluit. Op verzoek van de skippers. Dus ik denk dat het heel goed is. Je maakt wel een bakje daar nou, Jerk. Ja, leuk hè? En wat daarvoor ben we weer. Ja, dat is toch mooi. Ik bedoel, je bent in de commissie en je wil een mooie wedstrijd zetten. En dat we dan even wat harder werkje maken, dat is alleen maar mooi. Ik hoop dat de skippers hier tevreden zijn. Dan ben wij het ik. Hij leidt het al heel mooi uit, Arno Huisman. Maar nog even over die start, Gele. De eerste route is dus een orenroute als de rest van de wedstrijd. Ja, klopt ja. De Noordwestbaan. En in principe zouden ze die de boventon ronden en dan verder weer door de 10. Maar op verzoek van de skippers hebben ze ervoor gekozen om het Suderbutswiert te gaan. Dus vanuit tonnen 6 dan naar Fjouwer. En dat is op zich ook wel leuk, want er zit waarschijnlijk ter hichte van tonnen 5 zit er waarschijnlijk mogelijk een gijp in. Dus dat kan dan wel voor wat extra spektakel daar zorgen. Maar dan in ieder geval die aanloop daarheen, dat de skip mogelijk wat verder uitelijk binnen, is iets groter. En oorskomst met je al een vierde weer naar 10 in, naar een kwart kruisrakje. Nou ja, en de wien komt van achteren en dan, nou ja, die achterste skip heeft de meeste gong. Dus dan kiest er chaos creëren en daar zit nadien op te wachten. Dus ik denk heel verstandig besluit. En wat ik wel mooi vind aan de wedstrijdcommissie, in dit geval wedstrijdleider Arno, dat er impeteer gaat met de skippers. En dat is heel mooi en dan heb je het goed begrepen. Ja. Ja, het wie op fysiek van Douwe Visser, hè, de skipper van Grauw, die bracht dit in van kunnen we net beter sa. En toen hebben ze daarover praten en toen is dat ik honoreerd. Dus de eerste route is oors als de rest van de wedstrijd. Nou ja, intussen heb ik schenken dat het 5 minuten Scott klonk. Daar heb ik mooi timed Gele, dus dat kunnen we dat goed in de gaten houden. En hier zien we dan dat elke die achter de startlijnen is. En dat die positie kiest voor Aas in die start. Een startlijne maat 1 staat in de reglementen 350 meter loop. Ja, ja. Dat is hij hier net, want die rond de ieder gewoon net. Nee, dus hij is, het is een beetje middenin. Wat krijg ik? zei de rond de onder de startlijnen. Maar ik zeker de lengte van de startlijnen. Ja, dat is wat oors dan trokkingers. Nou ja, dat had een beetje met de wat nauwere wedstrijden. Maar ja, wel... heel mooi patiënt, zeker nog met wat extra wien en nog een bui die doorkomt. Ja. Dus ja, de komende minuten, dat is echt wel, zeker op die skip, is hartstikke spannend. Ja, correct in de start krijgen we nou dus een bui. En meestal zit er wien in een bui. Ja. En nou ja, het wordt ook positioneren omdat de lijn al wat kwarter is. En als het dan onderin zit, bij de pin, zodat ze dat nemen, aan de lijkkant van de startlijnen, dan als de positioneert, dan kist vrij snel daarna rond de voorwal vregen. Zodat als het voorrang krijgt is als het stuurbord lijst. Nou, dat zijn keuzes die het nou op die bin al maken. Eerst echt bovenin bij het startskip starten of eerst voor onderin. Nou, en dat, Wat zo stoot wel? ja, dan mag je wel echt daar op het wetter wezen om te zien wat beide kind. Maar het gaat op een gegeven moment ook om de uitvoering. Nou, en de ene toon leidt altijd krijgt wat het voordeel ten opzichte van de oren. En nou, er wordt graag bakboord uitkomen bij de bovenste tonnen. Dus ja, en het mooie is, je leidt het startelan leidt er echt nog. Dus ja, daar ben ik het nog ingrediënt voor een spectaculair
Eerste cruiserak. Ja, want als bij de pinstars, dan zei je van de Mas dadelijk al eigenlijk kerst rond te verwal, vreetje. Ja, En wil dat we hier op het achterdek van het Jereveen binnen, dat we wel zeggen hoe die bui oervlocht. Het Ja. is echt wel even een heftige bui. ja het ligt het voor. Hagel, of Het lijkt dat het zo? haast wel hagel, ja. Het klinkt ook aardig. Ik denk net dat het hagel is, eerlijk Nee. zijn. Maar het ruimt wel heel vol. Sietse Brouwer, dus de heersend kampioen van het SKS Koetsjesjoen. Daar is de camera van u Joet onboord. Ik heb zo nou en dan even zien wat ze daar uitfretten daar op het achterdek. Maar we hier te oeren die start bij de pin en dan rond de verwal vreetje. En dat is ook een beetje spierballentaal. hè? Ja, dat is wel, ja, dat mag wel overtuigend doorkomen om dat Ja. te claimen. Het is in de rug, maar Ja. je ziet dat Snits dan echt wel onderin positioneert. En je ziet dat iedereen zich positioneert bovenin bij het startskip. Ja. Daar zit ze al hier. En alleen nog Snits kiest voor de onderkant. En dan hoop ik voor hun dat ze genoeg remje kunnen om net die ton onderste pin voorbij te varen. Grauwe en Lemmer hier bovenin bij het startskip. En Ja, het is nog het is nog een dikke hele minuut. Nou, Snits zie ik het echt de rond op. Echt helemaal onderin. Dus dat is aan de keus dat hij dan hoe bakboord starten is. Die komt aan een waltje in. En die mag er dan stuurboord van langs. bij Jerk een heel soort gras op de achtergrond. Ja, het is al voortdraaid is boven het startskip. Dus dat, voor hun te hopen dat is de start net trokkeert. Want anders zou zij een hele beroerde start. Ja, alles zit er op een klutsje bij elkaar. Alleen nog Snits is vrij en Ljouwert is dus ik vrij. Maar die is het startskip al voorbij, die mat wegrom. En dan is die start er haast, denk ik. Die heeft al West. Die hebben we net in beeld al, maar die heeft wel West. En Grauw ligt het heel mooi voor bovenin. het lijkt dat het een goede start is. Ja, dus dat is helemaal Snits helemaal onderin en Grauw bovenin. Grauw ligt het heel mooi voor. Ja. Grauw is mooi voet. Daarboven zien we de lemmen nog. En Drachten zit dan onder Grauw. Daaronder Heusum, de debutant dit hier. Sander Meter van het eerste onder het helmhout. Zijn eerste wedstrijd is begonnen. En hier hebben we dan vanuit een orencamera-positie hebben we hier het Jereveen. Lijkt het ik goed voor te wijzen? Ja, zit wat leger. Grauw leidt erboven. Dus, en dan is de kunst voor Jereveen. Kies hij aan voor Akram langs. Dat lijkt het zo wel. Maar er zit Lemmerek nog. Nou, daar is ze net voor langs kunnen. Dus dat is of op wachtje matten. Of de mat ze achterlangs. En het is maar een kwart cruiserak. En maar Grauw lijkt het heel goed voor. Ja. Grauw lijkt het heel goed voor te wijzen. Nou ja, het is ook het eigen wetter. Hè? Grauw kent dit wetter als geen oor. En En ik Huzum zit er heel die kan door de tweede lijn bij. ja, maar die zit er mooi. Die zit mooi heeg. En zo, Jenne Woord die gaat er makkelijk ertussen klapt. Die Ja. gaat er wij. En Huzum gaat er ook in mee. En die gaan dus nou eerst die stuurboordklapmeidje naar de wal. Zodat ze aan het bakboord bij de tonnen uitkomen kunnen. En die eerste tonnen, die matten zich bakboord op. Bakboord om, ja. Ja. Maar het is mooi dat de bakboord omkomen is. Dan heeft ik voorrang. En Grauw zal nou even bij hun publiek op het starteiland gaan. Hier zullen we dat zo aardig op in neer lezen. Ja, en je ziet net zeggen, die start onderin. Hoe er net voor langs komen, dus die zit nou echt wel, die zit er net fijn. Huzum gaat ook mooi plat al. Ja, maar hetzelfde in de vak loslitten. Ja. Maar wat zijn zit echt heel heeg daar. Maar Grauw ligt het 4 bij, Vier waar de beste staat. 4 bij, Nou, die varen nog een lidsklapje stuurboord boven het eilanddel en die zal dan direct We reken zeggen- in. ik al een rode vlaggen, zeg ik, bij de hele Moine. Misschien dat we dat in beeld krijgen kennen. Dat zal maar die stap te krijgen hebben. Dat kennen ze Ongetwijfeld, doors. ja. Ja. Ja, daar hebben we inderdaad de rode vlaggen bij de hele Moine. Ja, we hebben net gezien wat er gebeurd is, maar dat zal ongetwijfeld iets voor de start alweer staan, want zij ben ik heel erg hoe die startlijnen heen. Hè. Ja, Grauw is er bij de bovenste tonnen en Yes. nagenoeg bij de bovenste tonnen, zij ben krijgt door de startlijn. Als we die bopperste tonnen hoorn, hè. Ja, en Grauw had hem al gewoon.
Die had hem al gehad, dan kunnen we een beetje een volgwaarder teruggaan. Ian dus Grauw op het eigen wetter. En ja, Grauw wint heel vaak hier op het eigen wetter. Van de laatste 4 jaar hier hebben ze 3 keer best als eerste door de finish kwam. Dus dat de Lemmer als tweede eromheen gaat. En dan daar achter de Lemmer Drachten zit er ook mooi bij. Had hem Hoekstra, vorig jaar debutant. En dit is dus pas zijn tweede jaar. Dat het prima. En dan komen daarachter Akrum. En hier hebben we het Heerenveen, de kampioen. Nou, die komen zo ongeveer tegelijk om die tonnen heen. En ja, dan de rest van de vloot. Het zit heel dicht bij elkaar. Ze gaan een paar rijen dik om die tonnen heen. Dit gaat net goed. Nee, dit komt helemaal net goed. Ljouwert en Langwaar. Ja, en Ljouwert... Dit krijgt goed, toch? Ja, omdat Langwaar uitwikt. Maar dit is duidelijk bakboord stuurboord. Dat Ljouwert een overtreding maakt. Ik ben heel benieuwd dat ze dan ook protesteren. Ik hier een rode vlag bij Huzem. Bij Huzem een reer. Nou, hij doet het wel als debutant. Ja, maar hij heeft ervaring jonker om zitten. Hè? Dus, dat is weer. Zijn huid zit naast hem, Johannes Meter. Ja. Het ik jarenlang op Huzem zielt als skipper. En is nu zijn adviseur. En zien dat is dus Sander Meter. Hè? De jongste skipper van de vloot. Hij is nog maar 29 hier. En zit dus aan het helmhout bij Huzem. Laten we eens even muziekje wat een volk wat er krijgen kennen. 1 is Grauw. 2 is Drachten. Vlak daarachter de Lemmer op een tweede plakje. Op het 4e plak is Jennewoud. 5e Lloyd. Nee, 4e is Akrum en 5e is Jennewoud. Dan 6 Heerenveen. 7 Zuidwesthoeken. 8. Ja, Ljouwert, denk ik, haast. Ja, die drukt hem ertussen nu stuur, hoor. Dus, ja. Maar het is nog een beetje ja, het lijkt nog tegen bij elkaar. Het lijkt nog heel tegen bij elkaar, ja. Als ik dubbel dik om die tonnen, dan is het vaak lastig te zien waar het nou echt als eerste zijt. Dan is het eigenlijk bij de volgende tonnen is het dan bepalend. Ja. En die nou dus nee, die net de 10 in, maar over het Zuiderbusterwied. En daar zit mogelijk aan het einde van het Zuiderbusterwied een gijp naar ton of jouwer. Ja. En dan mag de kopper dan ik goed bijhouden als die route dwaan was. Ja. Want hoe is dat? Iedereen die het verondersteld wordt op het scootje? Ja, dat is zo in de teambespreking, voorbespreking neemt vaak wel trots. Zeker dat eerste cruiserak. De route weet je vaak wel. En die hij alleen maar op de maar het eerste cruiserak, dat moest ik heel mooi zien bij het inzielen. Grauw die echt heel bewust die route even 2 keer dat eerste cruiserak zielt. Ja, en het nou eigenlijk gewoon kopieert wat ze daarvoor eigenlijk dienen. Toen dienen ze het eigenlijk alleen nog. En net dat oren dat net dienen, maar wel net tegelijk mijn oren. Ja. Ja, zij kopiëren het en voeren het gewoon heel goed uit, dat eerste cruiserak. Heel mooi om te zien. Ja. Ja, ze hebben ook een groot gat naar Lemmer en Drachten. Die gaan nagenoeg tegelijk eromheen. En dan is maar kijk waar het even aan de binnenkant zit. Of in dit geval aan de boetekant. Dan best nog aan de boetekant zie je, best aan de kant van de wien. En dan kiest mij Akrum mee en dan word ik mooi zien krijgt. Maar hier al 4 voorop. Het lijkt het wel dat Akrum wat naar voren scoot is. Ja. Ja, die zit aan de goede kant van de wien dan, aan de boetekant van de oorskippen. Nou, hier kunnen we goed zien dat Grauw toch wel echt wel een voorsprong nam heeft. Ja. Zo aan die orenskippen daarachter, het Grauw. En dan heb Christ Alve skippen en die heeft al je last van elkaar. En zo die wien komt van achteren, dus die voorste skippen heeft last van die skippen die daarachter liggen. Ja, en Grauw heeft van het één last. Dan krijg je dat harmonica-effect. Hè? Ja, maar een harmonica maar één kant uit. Die gaat net weer uit elkaar. Nee, Pas bij de precies. volgende tonnen dat het weer wat uit elkaar gaat. En ja, dan moet ze een hele lijn opzielen. Ja. Die goed. Nou, hier de leider in de wedstrijd, de leider in de wedstrijd, Douwe Visser van Grauw. Vlieden hier eindigde hij als 4e in het klassement. En dat is toch wel minder dan wat we de laatste jaren van hem wend waren. En dus had er hem voorgenomen om het nou weer beter te doen. Nee, nou, natuurlijk ga je dat.
tuurlijk ga je dat. Dat vind je net, dat is net je gemiddelde geweest door de oude ronde 22 hier op Grauw. Dus we willen het gemiddelde net naar beneden helden natuurlijk. Ga je straks alles een keer ophelden. Dus er moet weer een beter plakje bij eigenlijk, ja. Ja, want daar was op Liekenzicht te komen bij die neef, met Douwe Snits. Daar was nog een keer kampioen worden. Dat is die grote doel. Nee, zo zit het net in elkaar. Maar als je hier in Grauw lezen, onder de staat van deze hele mooie reeks, dan ga je maar in je doel. En dat is kampioen worden. En dat zou nou de jochende keer wezen, maar ik vind 8 keer vind ik al onvoorstelbaar mooi voor u. En nog een keer is nog mooier, maar het is net mijn... Nee. Nee, dan gaan we kijken even naar het vleugelklassement. Sjoen, daar kist ik een plak omheen gaan, maar daar is dan dus ik net heel bot naar. Je zult er wel natuurlijk en je reken je even en dat is allemaal leuk voor de statistiek. Maar het gaat er gewoon om de komende 14 dagen een mooie vakantie te hebben. Mooi maar met Cassiel allegelijk met alle oordeskippers. En dan zullen we weer kampioen worden en wij gaan daar al 100% is best voor dan natuurlijk. Ja. Je hast Aron Nij hier bij u in de podcast over een klapper zitten. Verteld over een hertoperatie die is ondergaan is. Nij het SKS-kampioenschap. Toen had ik wel onjong, misschien wie ik net topfit tijdens het vorige kampioenschap. Hoe gaat het nou met die? Ja, best genoeg hoor, zie ik hier net zien natuurlijk, want ik heb hele goede opvolgers. Dus ik voel me topfit. Ja, ik ben wat lichter, het gaat me makkelijk aan. Zo. Ja, makkelijker dan vorig jaar. We zijn hier weer waarom bij de wedstrijd. We buiten de scootjes nu in het Zuiderbuts wied binnen. En de wiede hier opgaan. De eerste is er al, hè, dat is dus grauw. En de volgwaarder zat ze om die tonnen kamen in grauw. 2 akkeren, 3 drachten, 4 de lemmer, 5 jennewoud, 6 woud zijn, zo'n huizem. 8 Langwaar, nee, Zuidwesthoeken. 9 Langwaar, 10 Ljouwert, Olve de Jouwers, zit ik achterin. Ja. 12 Snits, 13 Jervingen en 14 de hele mannen. Nou, Ja, ik zei direct voor het interview met Douwe, zei ik nog een rondje draaien. Ik denk dat het JRVM is. ja, dat mag haast wel, want Ja, die lijn er wel goed bij. En die nou lijn trek je. vierde, ja. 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 Of er is iets met die transponder misschien. Maar, en heel opmerkelijk, bij lang waren geen rode vlaggen, zeg ik. Dat is wel heel opmerkelijk. Want, Nou ja, bakbord, stuurbord daar met Lauwert daarbovenin. Dat liep vrij duidelijk dat... door hier is de vlaggenlutsen. Nou ja, het zag het je wij schenk hoe je dat vrij duidelijk... Ja, JRVM dus achterin bij de hele man en Snit. Dan had hij een rondje draait. Ja. Snits dus, dat we alle even denken dat hij het dit hier wel eens even heel goed dwaan kan. Maar zit op dit stuit achter in het veld. En de kampioen van vorig jaar zit ik achter in het veld. En de nummer 2 van vorig jaar, de nummer 3 van vorig jaar, de Jouwer, zit ik achter in het veld. En En Ljouwert ook net. en Ljouwert zit ik achter in het veld. Ja. Nog tijd het nog niks, hè. Voor Nee. hier JRVM, die in de eerste 3 wedstrijden 23 punten. Dat weer meer dan in die zo'n wedstrijd daarna. Maar het is wel lekker om in ieder geval goed te beginnen. Ja. Ik zei, ik krijg die gijp dat die wat verder komen zo, maar die gijp weer nog wel aan het einde van de pik maar. Dus dan liep het als het aan het begin goed positioneerd is, als het aan de bovenkant is, als de windbroer nu de zeil nemen is, maar ja, dan op een gegeven moment moest gijpen, dan is de onderste. En dat, met name in woord krijg ik wel wat nadeel van. En als je goed tonnen 5 nog net, dus ik ging voort naar Fjouwer. Ja. En dan komt die klof daar in één keer in. Hè. En dan is het nou wel waar de bovenste is, die had de jocht van Romte. Nou ja, het zit nog dicht bij elkaar. Ja. Dus dat kan nog wel weer eens een griebes worden. En dan vooral die mensen die het hier op de wiede ier lezen. Dan de volgende route komen ze de Woldel. Ja, maar dan ben de skip maar wat verder Dan uitgekomen. ben ze wat verder uit elkaar, ja. Ja.
Hier is de leider in de wedstrijd. Douwe Visser van Grauw, maar zijn adviseur Tammo Oosterhof, die ik net onbekend gele. Nee, nou ja, ze sowieso de meesten bij het Grauwse scootje net natuurlijk. Die Nee. ken ik Ja. wel goed, maar Tammo ik en Douwe. Tammo is bij ik adviseur. Ja, dat tenminste voor hier wel. We zullen de komende dagen eens even zien hoe we dat komend hier ook weer invullen. Oh, dat hem dan net regelen? Nee, dat doen we meestal in deze weken. Ik denk er ook een beetje van hoe het gaat en hoe het met hem gaat. En, dus het is 2 weken wel op en top in de concentratie. En dat mag ik al je passen en dat mag ik al je kennen. En dat is mooi. Het is nice to have. En, maar wel heel wies, maar dat het er vol mij is. Ja. Ja, want dat is een betoefdzieler. Absoluut, absoluut. Nou, zij gaan nou het laatste stukje naar Tonne Fjouwer. Via de wien van het inlijst en ze zal direct als eerste dat cruiserekking gaan. En ik verwacht je dat ze die voorsprong alleen maar uitbreiden zullen. Ja. Die kans is grut. Ja, Want dat je vrije wien hebt, dat is sowieso al heel gunstig. En dat je dan ik nog een heel snel scootje hebben en goede zielers on boord, dan is dat heel dal het geval. Dit zit nog volle dichter in mijn koor, wat we nou zeggen. Achterin, ja, een beetje de middenmoot, hè. Plak, Dit is plak 6 tot en met nu nog het zien is dit. ja, Voor zit een lidgroepje van treien met drachten, lemmer en Jenna Boord. En volgens mij in de Ben Akkerenboord zijn Zuidwesthoeken, ja, en Huizem en Ljouwert. Ja, Ja. die zitten daar. Nou, hier kist ik mooi zien hoe een eind dat Grauw met die vrije wind die ze dan toch gaan. Want die oorskippen hou je les van elkaar en Grauw ja, die vat alleen maar verder voort. En dat ken ik, een hele goede eerste cruiserakzield. En het skip rent ook goed en een goede bemanning. Dus ja, dan kist dit god ik meidje. En dat is wel heerlijk zielen. En wat Douwe krijg ik zei voor hier misschien minder fit. Maar hij is nou wel zowel fysiek fit als mentaal ook fit. En dan helpt zijn kampioenschap voor hier ook wel om de mentaal die gretigheid. En wel net zoals dat er voor hier net hier. Maar het stimuleert wel omdat dit hier wel efficiënt ligt. Ja. Ja, ik praatte van de morgen eventjes met hem en toen zei ik van ja, hij is gewoon nog heel gretig. Ja. En hij zei, ik dacht van als ik ouder word, dan zal dat wel eens wat minder worden. Maar dat is net zo. Dat Nee. bloed gewoon, dat vuur, dat zit in hem en dat bloed erin. En zolang het goed gaat, bloed er ik skipper op Grauw. Maar hij zei, als ik maar een beetje verneem dat het net meer goed gaat, dan draagt er het oer onze zoon Albert. Wat ik een hele goede Ja, absoluut. zieler is. Ja. Dus de opvolging die staat clear. Ja. Maar mooi zijn drachten op de tweede plak. Dat is Aan de goede kant positioneert, mooi boven de lemmer. En dus die zullen tweede zometeen om die onderste tonnen, tonnen fjouwer gaan dan. En Jenna Woord is er toch wel heel knap uitkomen. Dat lieke krijgt dat hij wat aan de onderkant kwam naar die gijp. Maar keurig ik op vierde plak en lemmer er mooi tussenin. Dus deze trein ben wel een beetje los van de nummer 4, 6, 7, 8. Dit is een beetje de kopgroep. Ja, En dan krijgen we het peloton. ja. Ja. Eerste Grauw, tweede Drachten, treien Lemmer, Fjouwer, Jennewold. En dan komt op een vijfde plak Akkeren. Dat zijn de eerste 5. Zuidwesthoek is hier mooi, krijgt uit beeld, maar mooi aan de binnenkant positioneert. Dus die, als die aan boord leidt, mij die skip en Jonkeren. Dus Lauwert en de Jouwerlijn daar. Dan mij die als eerste. En dan met Jouwer en Ljout. Huizem zit daar ook nog, maar die kunnen wel eens krijg wat voorlezen. Dan hebben mij die als eerste om die tonnen, de Zuidwesthoeken. Ja. Maar dan moet ze er wel binnen blijven. Maar er zit nog een aan de binnenkant, dus zal dat Huizem wezen, denk ik. Ja, we zullen krijgen een puntje van de vak van nog een scootje. Dat zal Ja, of Akram. Akram zal er Akkeren voorlezen. wezen. Ja, Akkeren is Zal dat. Huizem daar krijgt achterlezen. Zal Akram als vijfde direct om de tonnen komen. Wout Sainz zit er ook nog tussen. Ja, die zit direct heel mooi. Maar vraag of het naar boord aan boord is. Drachten gaat nou als tweede eromheen. Ah, heel netjes. En Voor hier, Lemmer?
debuut maken. Die had ik voor de Lemmer natuurlijk, maar Jasper voor hier een debuut maken. En nou op een plak en 2 aan het rijden. Heel netjes. Drachten 2 Lemmer, die zijn we bij Lemmer onboord. Het groene scootje van Lemmer, Jasper Visser. En daarachteraan Jennewold. Maar Siberen van ter Wischa voor het helmhout. En dan is het echt Imelkoor kroept. Ja. Dan gaat nou Akkerum als 5e eromheen. En dan wat zijn als 6e. Nou, dat is ik mooi voor Klaas van der Meulen. Want die had vorig jaar ik net een heel gelukkig kampioenschap zield. Nee. Maar die zit er dus nou mooi bij. En hier midden. Oh, kijk het beeld nou. Ja. Ik denk dat het Jereveen is die echt helemaal de boetekant kiest. Die dus achter al die skippen Delmat. Dat het lieket dat de wien hier ook weer wat minder is. Ja. Zullen we bij een heel bord doen remmen. Die de gaffel op het zakje let. Net zien wat dat nou hier. Zuidwesthoeken gaat er nou omheen. Dat is dan achter wat zijn op een zonde plak. Nou, Ljout die ik heel bot remmen. Die let ik nog van de gaffel wat zakje. Jereveen die inderdaad helemaal boeten omgeeft. Die met al die skippen er rond te gaan. Nou, die komt hier heel beroerd uit. Dat het nou lieket. Die was net de laatste plak in. Jochende is Huzum. Nee, ik hier boven de tonnendel en wie dus hier rond. Nee, zit ik in de ton om nou. Ja, dat is de jouwer. Nog te gretig om er tussen te gaan bij Huzum. Weer waarschijnlijk geen boord aan boord. En nou, dit is wel heel gretig schild nou. Want nou met ze nog een keer. Ja. Jereveen die nog wel voorsnit en helemaal is, maar die leidt nog onder Langwaar. En in de smarrige wien van, ik denk dat het Ljout is die daarvoor leidt. Maar Ljout gaat voor het ree. Ik is Nijgen in, nog is het veel al wat Udelko lutsen. En toch is het nog dringend bij die ton. Dus ik is Nijgen hoe het door in de 10 gang weer. Dus ik denk een heel verstandig besluit van Arno, de wedstrijdleider, om dit zat te doen. En we zeggen ze krijgt zelfs dat de jouwer de tonnen net onkomen. Nee, dus die gaat nog een keer. Ja, laten we even zien hoe dat krijgt gong. De jouwer dus mooi Huzum bij de tonnen. Hier zorgen we. Nou, dit is de jouwer. Het skip dat aan de verkeerde kant van de tonnen langs gaat. Het witte scootje is het scootje van Huzum. Gaat wel om de tonnen en de jouwer die kent hem dus net om. En die mag nog een keer. En die beslissing wordt eigenlijk al eerder maken. Want er zit om die tonnen zit een soort virtuele zone van 3 escapes-lengte. Waar het dan boord om boord leidt. Dus de voorsteven, jonker de achtersteven van die voorganger. Als er binnen bent, dan heeft het rug van rondte. Lijst er net binnen, dan was er achterdeel. Ja. Nou, waarschijnlijk leiden jouweren er net binnen. Maar gangen ze er wel binnen. En ja, toen drukte Sander Meter, als debutant, drukte de jouwer erboven. Maar ja. Regels bij regels, ook voor debutanten en voor Nestors. En net dat Rinus nou een Nestor is, maar wel wat meer ervaring dan Sander daarin. En ja, die is met achter ons sluiten. En Grauw die al 4 voorop is. Echt heel vier voorop. Ja. Die rent er echt uit. Eerste Grauw, tweede Drachten, drie de Lemmer, 4 Jennewoud, 5 Akkerum, 6 Waldsijn, 7 Zuidwesthoeken, 8 Huzum, 9 Ljout, 10 Langwaar, 11 Snits, 12 Jereveen, 13 de hele Moanne en 14, omdat ze dus die tonnen nog een keer om moesten, de Jouwer. Dat is de volgorde op dit stuit in de wedstrijd.
Waarbij we erbij steeds kennen dat Grauw er een heel lang uitleidt, nu al. En gaat nu op naar de eerste tonnen, eigenlijk tonnen nummer 1. Ja, daar gaan we nou weer heen. Daar gaan we nou heen. Dat is dan, ik werd een Lietse kruisrekje. En dan krijgen we de spreader weer en dan gaan we tot de 10. En dan Wolfar, al die mensen die hij hier mooi bootjes nou ja, op een markt positioneerd hebben in een hoop het goed zien te kennen. Is ook mooi zien in dit beeld. Hè. Ik ben nummers 2, 3, 4 die nog stuurboord lezen. Nummer 5 Akram die komt er op bakboord aan. Het lijkt dat hij dat hoekje krijgt, heel kan op bakboord, dan kan hij daar wel ontsluiting krijgen binnen nummers 2, 3, 4. Dan krijg ik mooi zien Lemmer krijgt wat hoger dan Dracht. En Jenne Woord komt wat hoger dan Lemmer. Dan is Gerard het Akram nou dat gatje dicht zielen kan. En ik dat zo alleen maar in het voordeel van Grauw wijzen. Ja, want dus, als deze skippen met elkaar in de strijd beginnen. Grauw kan gewoon eigen slagen bepalen en die afstand zullen alleen maar groter worden. Ja. Dan lijkt het erop dat we om dat eerste plak net een soort spanning krijgen. Dat het nou lijkt het net, nee. Dit is het eiland, het stadeiland. Goed bezet qua volk. Maar, Nou, is dat wel. belangstellenden en Relaties. fans van het dorp Grauw. Nou, die krijgen een prachtig schouwspel voor hun eigen. Nou, zoals Akram had het hoekje correct net hellen, maar koel wel wat verder dan die voorsten. Dus die hoed ik minder via die hoeken aannemen. Dus ja, die zal wel wat dichterbij komen. Maar wat zijn koel wat minder vier. Die lijkt nog in een smarge wien van Akram. Heel knap drachten, hard lemmer erachter. Er zit er net heel vol in dat je in zo'n kwart stukje nog echt een verschil mee te kennen. Maar je krijgt een hoekje wel heel kennen of net, dat is wel bepalend in deze wedstrijd. Nou, we zien het, de skippen varen vrij recht op, dus het waait net hard. Nee, op dit stuit net. Ze is krijgt heel, in die bui wel, maar ja. nou net. Nee, Nee. het is heel wisselend. Dat lijkt het meer heel dreig kiezen dan, want als een bui is, was een soort wien, dan was misschien wel reven, maar Ja, nou absoluut net. Nee, nou, Reven zal geen discussie geweest hebben, maar ik denk dat iedereen wel de setup voor Windkracht 3 of 4 erop zet had. En dat er dan een vlaagje meer komt, dat gisteren dan wel uit zielen. Als het dan constant Windkracht 4 wordt, dan is het wel een uitdaging. Als je iedereen is waarschijnlijk voor dezelfde setup voor het gang. Dus ja, het gaat altijd ten opzichte van die tegenstanders. En dat is gelijk. Nou, het is weer even heel goed te zien hoe vier het Grauw eruit luidt. Ja. Ja, die variëren de pik maar op. Ja, die gaan... De meesten zometeen om het hoekje, dat is een licht stukje, het andere hoekje en dan gaan ze direct... Ja, dat lood, dat komt van de Grutte Griezen, een Grutte sloep. Mooi alle grauwsters erop, dat kan mooi jaren. Ja. Ja, dit is heel goed smijtje bij de grauwsters. Zeker naar vorig hier. Ja. En op de thuiswedstrijd voert San Einek voorop. Dus dat ik wat met de moraal en met het gevoel. En zeker dat die grootste concurrenten op papier, Heerenveen, Ljout, Snits, toch rond de dubbele cijfers zitten. Ja. Er zitten alle wat middenmoord achterin. Ja. De jouwer. Ik helemaal achterom. Ja, zeker mooi zijn Zuidwesthoeken, die komt wat verder. Op bakboord daarvoor al. En die komt nog stuurboord bij wat zijn in de buurt. Wat zijn die er dan wel boven draaien kan. Of de boven blijft, dus Zuidwesthoeken met eronder draaien. En daar kan Huzum dan weer profiteren, want die gaat er achterlangs. En die gaat dan wat verder. Dus die zullen boven wat zijn, dat is er met vrije wien. En de Zuidwesthoeken zul je waarschijnlijk een mogelijk een plakje verspillen. Ja. Ik er een beetje van nou hoe ze hem direct opsnijden kunnen hier. Weten we dat eens even
Besjen. Ljout gaat nou wat verder. Die draait hem dan weer boven Huzum. Hij is zo wat herkend dat Huzum de Zuidwest ook gepakt heeft. Ja, Huzum, het is juist duidelijk dat Huzum meer gong heeft. Ja, Zuidwest ook leidt echt in de smarrige wien. En dan komt direct nog een keer in de eerst al de smarrige wien van wat zijn. Nou van Huzum. Azen van Ljout. Nek nog van Ljout. Dus die verspillen die 2 plakken. Ja, en Ljout wint een plak. Ja, en Huzum ook. En dat is ook knap, want je zit op zich net vol in. Als dan een plakje in heli was, dan mag je echt wachten op foutjes van een oor. Want eruit zit dat de Zuidwest ook een fout maken. Maar het komt ook net helemaal goed. Maar als het even iets wat verder fruitjoen hier is, dan Ja. hier is hij in ieder geval boven wat zijn positioneren. Maar Het is uiteindelijk een hele tactische sport, hè? ja. Ja, deze treien blijven mooi bij elkaar. Ja. Dan zit je er echt net heel volle in. Qua dat die onder skieren is, dan moet je echt wachten op een fout van een oor. Ja, dat heeft toch wel een beetje deze wedstrijd, hè? Maar Ja. die 2 Lietse cruiserekjes. Ja, maar dit is eigenlijk al je bezielbaar. Ja. Het is in inslag te rennen vanaf tonne 5. Direct vanaf, dit is de tonne 4 waar Heerenveen al bij is. Achter hebben we Langbaar. Ja, die zag het helemaal. Daarachter de hele mannen. En dan moet daarachter de jouwe nog komen. Die is nog net in beeld. Maar dan heeft Heerenveen toch weer een plakje woen. Ja, Ja, daar de jouwer. komt de jouwe. Dit is dus echt de achterrij van de wedstrijd. De wind draait dan toch nog wel wat, want de jouwer en de hele mannen die komen op bak wordt volle heger dat stikje in. En Dit ben de man van Grauw. ja. Die ben alweer in het kruisrak. Ja, die wil zat dit dus de achterste binnen. Huzum. De rode vlaggen zeggen we nog even. Ja. En daarachterom het oren Ljout scootje. Ljout. Willem Zwager aan het helmhout. En daarnaast zijn adviseur Pieter-Jan Posma. Het is een mooi oersjochs beeld van de scootjes die dan in dat Suderbuts wiet zielen. De pik maar op. En helemaal links in beeld, dat is dan Drachten. Die daar als tweede de pik maar op wat. Ja. En Grauw, die zullen dan nog Zullen helemaal links hoe stuurboord nog krek varen. De tussenstaande eerste 4 in elk geval ik even in beeld. Grauw, Drachten, de Lemmer, Jennewoud en Akkerem. Dat zijn de eerste 5. En dan op een 6e plek Waldsijn, Saanhuzem, 8 Ljout, 9 Zuidwesthoeken. 10 Snits, Alve, Heerenveen, 12 Langbaar, 13 de hele mannen, 14 de Jouwer. De staan in de wedstrijd op dit stuit. Ja, en de just onder marvel dat het net heel hut waait. Nee. Maar er hing je nog altijd wel buien in de lucht. En als ik nou naar uw beeld zie, dan denk ik dat er weer wat dripjes op verschijnen. Dus wij zitten lekker droog. Maar En Ljout die toch wat meer wien weer krijgt. ja, Wat meer gang krijgt. ja, het moet ik wat meer wien, hè? Ja. Om, die docht het beter bij wat meer wien. Vorig jaar weer dat net zo, maar dat is dit hier wel best zo.
En dat heeft alles mooi het gewicht van het scootje te krijgen. Ja, en een nieuwe formule. En de nieuwe formule. Ja. Mooi om te zien. Drachten ik wel verrassend op de tweede plak. Heel mooi om te zien voor Hartem Hoekstra en zijn team. Ja, dat is prachtig. Prachtig. Bij Drachten aan boord zit ik Marit de Jong. Ja. De dochter van Rinus de Jong. Dus die zit net op het scootje van haar uit. Nee. Maar die zit bij Hartem Hoekstra aan boord. En Marit die wie juist nog bij de lotting in Grauw. Vertelde ze tegen met Douwe Struksma van het Snitserscootje. Dat zij als jongeren met de SKS praten over de toekomst van de SKS. Je bent zien jongeren die alle zien uit het scootjelaag komen. Die het met de SKS importeren is over hoe nou verder. Hoe doen we het met de nieuwe generatie. En ze zijn heel blij dat zij als jongeren daar een stemming krijgen. Ik denk ik een heel mooi initiatief. Hartstikke mooi initiatief. Zeker op de show wat we hier misschien al beleven mee. En met name richting de toekomst heel even ervoor zorgen omdat de komende jaren of misschien wel decennia ik mij elkaar nog zou beleven te kennen. En dat zal dan toch mij jongeren en nieuwe mensen werden, of tenminste mensen die nog jongeren binnen. Ja, dat is wel een heel mooi initiatief van SKS. En het is natuurlijk een heel traditionele sport, het scootjezeilen. Maar je moet ook moderniseren. Je moet ook een beetje met de tijd mee gaan. Ja. Dus heel mooi dat ze daar de jongeren bij beloeken. Ja. Nou, de wedstrijd. Nou ja, Grauw krijgt al weer 4 om de eerste tonnen. Nu is het een beetje wachten op de nummer 2, 3, 4 wat zich daar nog ontwikkelt met Drachten. Lemmer en Jennewoord. We zijn net zien wat daar nou echt keuzes binnen. En van de andere kant om daar nou heel aanvallende keuzes te maken. En zo Drachten zal dat net wan. Die zal heel tevreden zijn met de tweede plak. Van de andere kant Lemmer met de derde plak zal misschien ook wel wat tevreden zijn. Dus die zal net onnodig met alle risico's nog aanvallen gaan. Ja, dan wordt zo wel wat bergje kennen. Maar van de andere kant, Akram komt wel dichterbij. Dus verwacht je daar nog net de volste strijd. Drachten is dit dus. Hartem Hoekstra. Hier Grauw. Een heel lijn eruit. Een heel lijn voorop. Ja, ik zie dat die wind dan nog wel wat draait, want ze ben hier al een guide maken naar bakboord. Helm houdt tussen de voeten. Ja, en ik ga nou richting de 10. Ja, dan gaan ze verder wind door de 10. Ja. Het zal wel even misschien wat les krijgen van de Zuidwesthoek, maar die draait al mooi op tijd, dus dat kan Grauw direct tussen de wal en Zuidwesthoek een keer langs. Ik wil dat Zuidwest ook het plakje wel houden had ten opzichte van layout krijgt hoe dat zie je er wiet. Nou ja, de verschillen op de gaten tussen die skippen zal wat groter worden. Zeker als er maar sinds treinen als Drachten, Lemmer en Jennewoord nog naar die bovenste tonnen gaat. De treden met altijd wel krijgt wat verder dan de nummer 2. Ja, de Lemmer heeft wel een andere keuze maken, want die zul je direct door stuurboord omkomen, verwacht ik. Ja, dit is de bovenste tonnen, hè? Dit is de tonnen met de gele pet. Dat is nummer 1. De bovenste tonnen is we altijd. Ja. En daar gaat Drachten nou als het ware omheen. Ja, en dan ligt het Jennewoord echt een aanvalslag die in te houden op tof, Lemmer. Ja. Ik ben heel benieuwd wat de Lemmer nou bij komt. Of die er nog tussen kan voor Jennewoord of net. Dat is ook wel mooi bij het eiland wat er leidt. Daar kist aan beide kanten langs. Ja, de mooiste komt beide kanten langs, hè? Ja. Ja. En zo je ziet wat ik Lemmer gaat daar bovenlangs. Ja, Jennewoord gaat ervoor. Ja, dan ben ik benieuwd wat Jennewoord nou wijkt. Ja, Jennewoord is ervoor, ja. Dus Jennewoord is een plakje op schoot en de Lemmer heeft een plakje verlen. Ja.
En Drachten houdt heel mooi dat tweede plakje vast. Profiteert misschien ook wel wat van die strijd tussen die twee. Ja, en als je de tactisch zal Lemmer een aanvalslag dienen. Hè? En dat ik wel knap. De Drachten heeft er net op reageerd. Die dacht van wij varen onze eigen koers. Wij zien wat wij denken dat het kostte. Of in ieder geval het snelste paard is naar die bovenste tonnen. Let Lemmer maar reageren. Wij zetten hem even terug. En nou, die aanval is in dit geval kost het hun een plakje. Ja. Tenminste, hun is dan, daar heb ik in. Dat is de hele mannen daar. Daar is Grauw krijgt tussen teruggang. Maar ja, de aanval is dus net de beste verdediging in dit geval voor de Lemmer. Nee, daar gaan ze als vierde om de tonnen heen. Maar dan hebben we één route zield. Het is net de volslijne route. Hè? Want die eerste route is even anders als de rest van de routes. Maar dan hebben we één route gewoon. En Grauw gaat nou de 10 in. En komt dan op de wiede hier. Ik dacht dat gat tussen nummer 4 en 4 is toch wel weer aanzienlijk. Hè? Dus dan Lemmer in dit geval en dan Akkerem. Ja. Hier krijg ik het idee dat Akkerem moet dichterbij komen. Soe en koeën. Maar het is absoluut net liefst winnen. Nee, Akkerem als vijfde. Ja, heel constant zielend. Hè? De hele wedstrijd al op dat 5e plekje. Hier op, ja. Zo wat ik, Grauw gaat naar de 10. Het net al te volle wien daar. Ik denk heel verstandig was dat ze die eerste route, want dan wie al die skippen van achteren die hier dat lietse beetje wien wat er dan wie echt nog uit de zeilen hellen, dat wie echt wel kans op en gauw wie best wel Weer grut. weer Ja. grut. Dit zal wat zijn wezen. Ja, heel knap. Dacht het ik heel best, ja. Ja, hij wat Ja. de wisselingen in bemanning gehad en ik wil Klaas die ik wel weer het enthousiasme had. Dat miste ik misschien vorig jaar wel wat bij hem, maar permutaties in de bemanning en Hier het de nieuwe vorige keer wat te drok. ja, nou dat is En dat het beste. hij die ik een heel soort zelf op het scootje. Dus hij nou de taken wat meer verdeeld. Ja, nou dat just ik volgens zo'n ik al een paar wedstrijden dat ze er goed bij binnen. Op tongetjes treffen ze dan op de training en ik nog wel eens. En dan ja, dat straalt ik wat meer uit dan vorig hier. Ja. Dat is mooi om te zien. Huzem achter wat zijn als Sander om de tonnen. Nou, daar een heel mooi debuut denk ik voor Sander Meter. En er mooi bij, protestslagen erin. Dus Ik denk dat er hier Net voor benauwd. tekenen hier. ja. Het is alleen nog wel even een scherigje in water dat protest had. Ja. Hè, want dat kan dan was natuurlijk een hele aparte wending om deze wedstrijd, Jan. En het is altijd de vraag bij de SKS, zet ze het protest terug? Ja, nou en waar had het dan ook, hè? Ja. Je ziet wel dat Snits Lauwert voorbij is. Dus, of Lauwert het wat verlen, nou, dat zou we zeggen. En Snits is naar voren gekomen. Ja, Snits is echt wel naar voren gekomen, maar die had de Zuidwest ook inhouden. Dus die had echt wel een sprongje maken. Ja, die gaat nou aan naar zachtste. En die komt echt uit de achterrij Ja. bij. Dus die hebben mooi wat scootjes inhalen. Kijk, het publiek daar bij de 10 staan. Want ja, als je daar staat, dan komen die scootjes wel heel dichtbij. Dan kan je het wel heel mooi zien. Dit is het eiland. Dat de genodigden van het Grauwster scootje opstaan. En het lijkt erop dat Grauw weer onbedreven hier van een beetje zielt. Ja. Maar het baan ligt het wel wat kalmer dan het Jan Jonkman voorspeld hier. Want Dan een versissing, ja. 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 Ja, en bij een oorscootje hek nog wel eens dat ik denk van, nou, misschien komen ze er nog wat bij. Maar dat hek, eerlijk zijn, bij Grauw net. Ik denk net dat die man een fout maatje. Nee, die afstand werd alleen maar groter tussen nummer 1 en nummer 2. Ja, dat is toch wel de verwachting. Heerenveen, hier de nog altijd heersende kampioen. Maar een nieuwe adviseur aan boord, hè? Roelof Bouwmeester, die ik wel eens op 10 stoel zitten, het Gele Tarema. Ja, goeie stoel hè. Ja, goeie stoel. Roelof die
Die is adviseur geworden bij Heerenveen. En Jaap Jongsma, die het Heerenveen wie, die zit nou zo nu en dan in het radioboordje van Omroep Friesland. Dus dat, ja, de Wel wat mutaties, hè? analisten en de commentatoren, die wisselen elkaar wat aan. Ja. Die wisselen wat, ja. Ah, je ruikt erachter weinig wien, hè? Ja, En zeker dan via de steek, want die skippen komen wel van achteren. En als er wien komt, dan komt het van achteren. Stel dat die fjouwer komt wol, ja, dan ben je hier zo weer bij. ja. Ze krijgt natuurlijk Heerenveen, hè, ziet ze, ik zei al, de kampioen van vorig jaar. Ja, hoe zit hij naar dit komende kampioenschap? Wij hebben ons goed voorbereid en het viel gewoon krek als alle jaren. Dezelfde spanning, dezelfde zenuwen die er dan bij hebben. Ja, en hartstikke blij om straks wel los te gaan. Ja, want Jim steen te popelen. Ja, zeker. Het is voor ons de belangrijkste 14 dagen van de hier, zeg maar. Dus ja, daar zien we echt om te popelen inderdaad. Jim haar Roelof Bouwmeester. Ja, maar ik stiekem toch wel een beetje zeggen, voortkaapt bij Omroep Friesland. Hij wie altijd dus analist. Ben je hem daar, heel wie is mij, is hij belangrijk voor je? Nou ja, iedereen is natuurlijk belangrijk en dat is natuurlijk niet op en door. Alleen Roelof is ook heel belangrijk voor ons. Ik vind het fantastisch dat Roelof de commitment had om op het scootje van Heerenveen te zien. Ja, wij kunnen gewoon een heel soort van hem leren, maar hij kan ik wel een heel soort van ons leren. Want hij heeft nog nooit mijn scootje zield. Dus wij in de voorbereiding echt wel een heel soort daarover praten, zield, dingen delen met elkaar. En ja, ik denk dat Roelof daarin een hele grote aanwinst voor ons is. Maar ja, wie is er hier voor het Jaap Jongsma? Toen ben we kampioen geworden. Dus we hebben een hele goede er net meer bij, zeg maar. Ja, maar ik vind het gewoon mooi hoe Roelof die komt natuurlijk uit het zien, vooral het wie het is hij gewoon coach en het altijd zelf ook hartstikke goed ziet. Maar ik vind het gewoon mooi hoe bescheiden hij zich opstelt richting u en de sport, het scootsseizoen. En de leergierigheid die daar ik van uitstraalt is echt heel fijn om te zien. En die bescheidenheid die zie je hem, maar ja, die helpt dus ik westens maar nou ja, om weer een stap te zetten. Dus dat is gewoon hartstikke leuk. Heel leuke wisselwerking. En dat zei Sietse Brouwer, hij is skipper van het Heerenveen en hij zit op dat scootje mooi. Roelof Bouwmeester, de broer van Marit Bouwmeester. En verzels ik mooi allerhande oren, waaronder ik zijn zus en zijn broer Harmen en Trinke. Ja, dat is echt een brouwersscootje, dat Heerenveen scootje. Dit is de Lemmer, het scootje van Jasper Visser. En dat is dan weer de song van Albert Visser. En Albert is ik nog altijd onboord bij het Lemster scootje. Je is juist mooi via de wien, hè, dat het toch in elkaar droogt. Want dan krijg je weer het gatje bij de Bobse tonnen tussen Lemmer en Akram best wel grut. En ja, dat droogt nog wel in elkaar. En dan kan die aanvalslag die Jasper Visser die in het cruiserakje, dat ja, hij is nog een beetje los van die nummers 2 en 3. En dan in negatieve zin, want hij heeft wat naar achteren en het nog wat zijn en Akram. En daarachter ik al Huzum, nou ja, achter hem. Hij positioneert hem ook goed aan de binnenkant. En hier een rode vlaggen. Ja, er zijn verschillende rode vlaggen. Ja. En dat is ik verteld door de SKS. Alle scootjes hebben een rode vlag gekregen. Want ze hier nou, de aanmetingen van de vlaggen die waren in heel soort gevallen net goed. Die ben voorskreun en dus het de SKS ervoor zorgen dat alle scootjes nou dezelfde maat rode vlaggen hebben, zodat die beter zichtbaar is ik voor het publiek als die vlaggen in het wand komt. Ja, nou, je zeker krijgt Lemmer die in de verdrukking komt bij Akram, Botsijn en Huzum.
En zeker als ze dan ook naar Gijpen maar naar bakboord, dan is ze eronder. Dus die kan samen een keer van fjouwer. En dan krijg je al die traiskippen erheen. En dan gaan ze zo naar een zonder plak daar. En dan lijnen ze er zo mooi bij voorin. En nu is het voor hun te hoopje. Nou ja, hier wordt heel vervelend. Hier, ja, Huzum die... Hoe hen ik hier Akker die hem echt heel leeg gehad, leeg Del Stewart. Ja, dit is wel heel nauw en nou Ja. ben er fjouwer. Ik was blij dat het veld wat Rudel leidt. Maar Huzum kun je zo naar het vierde plak in. Nou, dat Heel zou, spannend direct. dat zou wel heel bijzonder wezen. Als ze zenden. Van die skippen kleven nog wat onderkoor. Ja, Dit is nog maar krek met die wien aan wij komt. hè, de geek van Akkerum hing het hier oer het scootje in van wat zijn. Ja, Huzum die hier echt de meeste rond had en krijgt. Nou ja. En grauw, vrije wien, onbedriegen, een heel eind eruit. Ja. Drachten nog heel mooi op een tweede plak. En dan komt hij aan de wat. Maar Grauw heeft het cruiserakje dus echt al weer gewoon, hè, wat er onder op Ja. wie de hier leidt. Dus die gaan nou een beetje rondwien. Die Nee, sluit Toon straks heeft al jou, bij de achteraan. Ja, nou is het gelukkig een hele lange route. Maar het is wel heel verrassend dat het Huzum hier net vierde plak heeft. En Drachten en Jennewoord die varen nog steeds bakboord, dus er zit nog geen gijping. Kim is dat Lemmer dat hij aan de rondte het wel voortgijpt. Maar dan moet ze wel goed de rondte kiezen. Want dan lezen ze stuurboord en dan moet ze alle rondte Jan om die oren skippen. Bloed het zal lezen, je kan het mooi zien, lezen al die skippen boord aan boord. Dan is het gewoon Lemmer die als eerste om die tonnen mee aan. En dan moet Huzum achterom sluiten. Dus Huzum moet echt met zijn achtersteven voor de voorsteven van die oren treien komen. Ja. En dat kan maar één vlaagje, dat is een gonkje krijgt, dat is ervoor best. Dan zie je nou ook bewust wat te hechten. Nou, knap. Lemmer houdt het level. Leidt er nog steeds voor. En ze hoed er al in. Hun kopje goed maar binnen de achtersteven van wat zijn te blijven. Dan kiest zij als eerst om die tonnen. Nou, dat lijkt het wel het geval te zijn. Ja. in zijn tweede jaar knap op de tweede plek. Maar het is nog wel een eindje. Het voorste witte scootje, dat is dus Huzum. En het witte scootje daarachter, dat is Akkerum. Dat is de leukste street op dit stuit, hè? De street Ja. op het vierde plak. Ja. Ja, misschien aan in een cruiserakje dat Janne Woord nog wat dwals veel richting Drachten. Kim maar samen en die hebben wat een hangotje naar achteren. Je scan wat weertje. Ja. Maar we zitten een Lemmer. Hè, die zit er Ja. heel stabiel tussen Drachten en Janne Woord. En ja, die zit nog midden in de street. En die moet alle gewaard worden om die orenskippen erachter te houden. FC LB zijn compleet uit de wide op zeilen met op flinke afstand de tweede helft van de vloot. Drachten gaat nou om een tonnen. Ja, die gaat om tonnen 2, dat denk ik. Ja, dat is tonnen 2. Dat is een kwart cruiserakje daaromheen naar tonnen 3. En Janne Woord zet de draai ik in naar die tonnen. En dan krijgen we die street. Daarachter is die street om het vierde plak. Ja, Huzum helpt wel uit eruit, dus die kiezen er, die komen er net meer voor. Nee, dan Verwacht kies- is dus zij hellen nog de snelheid er wat uit om te remmen dat ze minder om hoeven te varen.
Ja, en zat het liep het eigenlijk. En Lemmer heeft gewoon de binnenkant. Dus die zal als eerste mij dan wat zijn. Dan Akkerum en dan Huzum. En het heel mooi sjenje vanuit de loft. Ja. Jenne Bad is er omheen. En dan is Lemmer het binnenste skip. Dus je moet door de achtersteven met een hekslijn loeken. En dan moet je er binnen komen. En dat spant er al om tussen wat zijn en Akkerum. Dus je gaat met heks achter Akkerumdel. Op het moment dat je de zone invaren. Maar ja, Akkerum ziet de zone nog lang net in. En op het moment dat die wat draait richting de tonnen. Wordt er hekslijn achter Akkerum. Ja, nu zit wat zijn er rond tussen. En die zone, dat zijn die 3 skipslengtes. Ja, dan ongeveer Je Lemmer zit er nog in. Wat zijn vat er nu ongeveer in. Maar Akkerum zit nog net in die zone. Nee. Het is 3 skipslengten van oude die tonnen. Dan moet je eigenlijk een cirkel omheen loeken. Ja. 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 Je moet wel een timmerman zeggen hebben. Ja, nou, dit droeg wij 60 meter. Ja. Ja, en waar bepaalt dan dat het 60 meter is? Dat bepalen die skippers of bemanningen onderling. Ja. Maar als je door dit keurig. Maar toch wel benijd waar die protesten gaan. Hè? Ja. Wat zijn? Ken ik wat zijn in Huizenbergen, maar dat hebben we echt net meekregen. Wat zijn die nog wat dicht op Lemmer zit, dus die moet er achter del. Dus dat kan Akkerum van profiteren, want daardoor valt er een gotje bij wat zijn en daar zal Akkerum er niet prikken. Wat zijn doet dit net handig. Die hier gewoon iets meer remmen matten dat er achter Lemmer rondkomen en er dan wat boven prikken. Wat Akkerum nog wel doet en Huzum doet dat ook heel keurig. En dan ben je iets te gretig, krijg je iets te volle gong. Het beste is dat Lemmer wat meer remmen heeft. En dat hij wat meer remmert en die achterbloer doet het net. Ja, dan komt ze eronder. Dan kist er net meer boven. Dan de street daar weer achter. Ja. Dat zien we hier in beeld. Nee, we zijn hier nou weer even bij Akkerum. Ja, Akkerum die wat zijn pakt. Hè. Ja. Wat zijn leidt in de smargewien van Lemmer. Akkerum leidt het ook, maar wat zijn volle meer. Janne Wout is wel wat dichter bij Drachtenkaam, maar dat rakje is te kwart om daar echt in te hellen. En ik nou heel wind, zo Drachten houdt wat heger, want die tonnen leidt echt helemaal nou in beeld, helemaal rioks uit beeld. Als die varen eigenlijk een beetje heger, zodat ze erop voor kiezen dat Janne Wout aan de onderkant van Drachten varen gaat, dat ze net de wind uit de zeilen nemen zullen. Dus die zal direct een leibolder van Drachten varen gaan. Wat we krijgen zeggen met Lemmer en Akkerum en wat zijn en Huzum zullen we nog wat met jou het Zuidwesthoeken. Snitsel daarbij zitten, denk ik. De kampioen van 2025 kan nog niet uit de achterhoede komen. Heerenveen samen met Snake Esby. Ik heb het ook mooi zien. Akkerum die wordt 40 giert. Lemmer hier. Je zit alweer het cruiserrek uit. Akkerum er vlak achterom. Ja, dat is het vijfde plakje waar we ompakt van wat zijn. En wat zijn die zullen nog voor Huzumdel gaan. En wat zijn het de zeil op bakboord. Huzum het de zeil op stuurboord. Degene die het voor bakboord had, het voorrang. En wat zijn draait er nooit voor Huzum. Dus die zal ik bij de tonnen daar nog correct voorwezen. En dan krijgen we de volgende groep bij die onderste tonnen. Ja. Snit, Leeuwarden, Zuidwesthoeken. En daar zal Heerenveen ook bij zitten.
Ja, Heerenveen die toch wat naar voren komt. Ja, krijgt ze Snits, die ik naar voren kwam Ja, is. het is nou Snits Heerenveen volgens mij op de voet. En dan Lauwert en dan Ja. de Zuidwesthoek. Zuidwesthoek die dus wel wat oorzaak is, want die starten best redelijk. Ja. Maar zak je toch wat naar achteren ta? En de scootjes dat we altijd van denken van ja, die kennen heel hut. Die skarrelen wat naar voren ta. Dit is weer het Huizemerscootje. We zeggen ik de oudskipper Johannes Meter daar achterop zetten. Wij zien zo'n Sandermeter. En de invloed van Johannes zal toch wel groot wezen. denk ik. Ja, zeker, zeker. En dat is toch prachtig mooi dat is met die height het dwank is. Ja, en het is zelfs altijd heel aardig om even in de kunde te komen met nieuwe skippers. Vorig jaar hadden we een heel rietje nieuwe skippers, maar dit jaar is er maar één nieuwe skipper. En dat is Sander Meter van Huizum. Nou ja, zijn height die zielt mooi, Johannes Meter. En ander die praat ik even met Sander van de morgen na de routebespreking. En die vregen hem hoe lang had er hier nou al naar je uitzocht. Ja, het hele hier. Ik ben druk met aan de West. Nou, zo traind en alleen maar komen. Ja, is het extra bijzonder omdat ze nou debuteert als skipper? Zeker, zeker. Ja, de eerste keer is altijd speciaal. Dus ja, ik ben heel erg benieuwd. Wist ik zenuwheftig? Nou, het begint nou wel wat te komen. Ja. Het is hier nog net echt, maar nou de laatste 2 dagen komt het wel een beetje spanning. Wat verneemt dat dan? Gewoon een beetje, ja, het hele gevoel. Wel zin om los te gaan. Dus, ja. Ja, dan zit je kijk bij de routebespreking tussen al die orenskippers. Just dan eens om die heen en dan stinkt van, nou, ja, hier zit ik toch maar in. Ja, het is wel de eerste keer dat ik daar zit dan. Dus even zijn dat al die ervaren mannen, dat is nou één van. Dan net de ervaren man dan, maar dat is wel leuk om erbij te hebben. Ja. Je hast wel een hele ervaren adviseur naast die Heid had natuurlijk ook lang skipper West. Ja. Die wie vroeger wel altijd heel zenuwheftig, maar dat hast net van de moernaam dus. Nou, ik denk misschien kan ik het wat beter verbergen. Ik denk dat de zenuwen bij mij ook nog wel komen. Ja, van zijn height weet ik dat hij wel eens over de reling hong te spuien. Zo zenuwachtig wie die dan. Johannes Meter, die weer echt heel zenuwachtig. Die waren er haast lichamelijk ziek van. Safir weet in elk geval van de morgen, maar Sander nog net. En ik denk dat het nou ik wat daar valt. Meestal is het zo dat je dan een keer in die wedstrijd zitten. Dan vallen die zenuwen wel een beetje voort of net, Gele. Ja, nou is Sjoste toen het ziel. Hij zielt heel mooi, een mooie start heen ze. Maar uiteindelijk kwamen ze tolst om de eerste ton. En ze strijden nog om dat vierde plak. Dus mocht er wel last van een zenuwen hebben, dan had het geen invloed op het resultaat in ieder geval. Nee, dat zeker net. Ja, dit is toch wat de achterlijn in de wedstrijd. De Jouwer die zelfs nog een keer die tonnen moest. Ze kreeg in de vorige route. Het is wel weer een paar scootjes voorbij gegaan. Langwaar en de hele mannen. Maar zielt nog wel achterom. De hele mannen heel dol als laatste om de tonnen heen. En Langwaar als één laatste. En de Jouwer dus als 12e. Daarvoor de Zuidwesthoeken. Die is no 11. En dan daarvoor Ljouwert, 10e. En Heerenveen, 9e. En Snits, 8e. Dan hebben we de volgwaarder best een beetje aan. En dan zien we ze nou mooi achter elkaar zien. Het veld lijkt nou wel een beetje uit elkaar. Het zit net meer heel dicht op elkaar. Maar hopelijk krijgen we ze nog wel weer wat strijd als we weer bij een tonnen binnen. Ja, noemen ze het aan het rijden, er zit nog wel strijd tussen. Daar zit wel strijd in, want dat zit nog aardig dicht bij elkaar. Dat zie je weer, Drachten en Jerrewoud. Ja. Die zit nog net heel veel van elkaar. Ja, heel knap van Drachten, ja, hoe ze dit vasthouden. Ontnota, hè? Ja, Ontnota. nou, voor seizoen is het echt best wel knap, voel ik.
zeker voor hier de debuut maken van mij de Alste. Wat winnen ze? Vorig jaar, ja, dan moeten we even de statistieken het erbij krijgen. Ja. Tiende. Maar nou zijn strijd om het podium, dat is echt wel fantastisch. Ja. Dat is hartstikke mooi. Ja, dit is de leider. Grauw. Ja. Er is net iemand bij in de buurt. Nee, ik zeg krijg al een kilometer voor de hele mannen. Ja. En dan hebben we krijgt een oeren schild. Ja. Eerste Grauw, tweede Drachten, derde Jennewoud. Drachten en Jennewoud dus nog heel dicht bij elkaar. Dan een gat naar de nummer 4, dat is de Lemmer. En de nummer 5, en dat is Akram. Dit is weer in het Zuiderbutswied. Ik vind dat een lastige naam. Ja, het is er ook nog net zo lang dat wetter, hè? Dus dat Nee. moet misschien ook even wennen. Ja, ja. Ja, want het wie eerst land, toch? Dit is Tropstutsen. Ja. Ja, nou weer die keuze rek, hè, om dan net door de 10 te gaan. Dat weer dan pak een beetje lang. Is dit er nou hier is Hier of 8, 10? Ja, dat denk ik, ja. Ja, dan moeten ze wel door de 10. Ja. Ja, dan hien ze net voor een alternatief kiezen kunnen. Nee. Nou. Sloep, mooi alle keer genodigden. Ja. Want door is mooi hier net lezen, lijkt het mij. Nee. Zat dichterop. Als je een foto te stellen klaar voor de social stakers. Ja, grote lenzen erop. Ja. Zodat je ze mooi dichtbij herkennen, die scootjes. En ze maakt je alle keer een foto van deze. Van Grauw. Want het zijn alle Grauwsters die erop zitten. Of in elk geval supporters van Grauw die erop zitten. En met dit beeld kunnen we weer heel goed zien hoe groot die voorsprong is. Het lijkt het mij zo dat er weer een liefst beetje meer wien Ja, komt zit. er meer wien. Ja. En Drachten en Wout ben echt met elkaar in de strijd voor het tweede plak. En ik, als dat krijg goed zeg, Lieke, dat krijgt op Jennewoud echt een aanval komen. Ja, net. heeft hij een onvalslagje die? Ja, kan wat heger uit volgens mij. Ik krijg net helemaal goed in beeldje. Zo direct zien. Dus achterin ik om tonnen fjouwer heen is. Ja, want dit zijn echt de achterste scootjes, hè? De achterste zoon. Ja. Die we nu in beeld hebben. En die tweede Dat is line wel win, want net zijn Ja, relatief maar is tonnen en speciaal. die krijgt hem daar heel rond. krijgt hem daar heel bot. Hij snijdt er mooi omheen. Ja. En dan achtersnit zal Jereveen eromheen gaan. Drachten had het tweede plak. Die ene wordt dat wel de aanval, maar die leidt er nog onder. Ja. En daar in het midden van het beeld. Dus je gaat hier, hier hebben we het heel mooi in beeld. Zo, en nu is de ruimte voor de wal. Ene wordt die kent net verder, dus die mij dan ruimte voor de wal vregen. En dat doch is het terug te roppen, hè? Ja, dan roepen ze Drachten nu, let op, we moeten draaien voor een obstakel, in dit geval de wal, of een hindernis. En dan, dat betekent wel dat Drachten iets minder vier kan. Dus Ja. die leidt nog wat leger en nu leidt Jenne Wout wat heger. En dan is de vraag, kan Drachten dat hoekje omsnijden? En kan die Jenne Wout onder krijgen of kan Jenne Wout daarboven doen? Nou, dat is wel een mooie strijd. Dat is omdat een mooie tweede strijd. plak, en dat Ja. ken ik, omdat het gatje naar de nummer 4 relatief groot is. Ja, dit is nog een hele mooie strijd tussen Sieberen van Ter Wischa en Hattem Hoekstra. Jennewoud en Drachten. Ja. Die beide het tweede plakje bemachtigen willen. Het zit dicht bij elkaar, hè? Ja, Drachten liep het bol te houden, want Jan Wout kreeg nog wat les van de smarige wien van Drachten. En het is een soort druppel die het om die skip heen zit. Want dat skip vat door die wien heen en dan kreeg je een soort druppel om die heen en dan in de wien. En die druppel, dat is als het ware die smarige wien. En ja, daar heeft Jan Wout wat les van. En als er dan weer wat uitzielt, dan is er geen les van. Dan krijg je wat heger of wat krijg je zeggen. En dan is maar krijg hem de vraag in hoeveer dat ze nu deze tonnen. Hoe vier ben ze daar van nou? Mhm. Ze draagt hem, snijdt hem echt op, snijdt hem op. Maar die jouwt er rond de onje naar boord.
Hebben we dat mooi in beeld. Oeh. Ja, Janne Ward had hem. Ja, Die had hem. ja. Sieberen van ter Wisga die pakt het tweede plakje. Ja, nu is het heel duidelijk. En Drachten zak het dus aan naar het tweede plak. Nog altijd heel best. Ja, Maar is dus wel een plakje verlenen. Dit is van Bopper jongen. Het grauwste scootje altijd heel goed te herkennen aan de gele kop en de gele kont. ja, ik varen ze meteen alweer bij tonnen 6. Ik weet niet alweer de pik maar op. Dit is praktisch een rak voor de nummer 2. Ja, Grauw zeilt ver voorop. Altijd Feyenoord Thuiswater Eer 0 en ACIRC LB zit Drachten op de hielen en ook daarachter is er nog volop strijd. de Lemmer hier op het vierde plak. En Drachten moest echt met een opstekker die tonnen hellen. Tonnen 5. Dat toch, Janne Ward die hier daarvoor al creëert dat ze wat heger uitkwamen. Ja, die hier dus weg vooruit tocht. Ja, die hier echt Ja. rond voor de wal vrezen en daar toch Koeldrachten met minder 4. En kon je Janne Ward het tweede plak overnemen. Ja. En dit is het vierde plak. Dit is de Lemmer. Ja, Jasper Visser. ja. Nou, die profiteren hier ook van, hè? Want Janne Ward en Drachten elkaar in de strijd. Dan kan Lemmer wel dichterbij komen. Nou, er zit net heel, maar deze wien, hè? Er zit net heel veel Nee. wisselingen in. Dat is echt met tactische slagen wat wankjes. Er zijn echt lietse stikjes. Rond de verval, wel krijgt er tussen bij de tonnen of net tussen bij de tonnen. Dat zorgt voor de wisselingen, hè? Want dit is echt net helemaal onder wien. En wat bedoelt sterk krijg mooi? Dat Nou, het net dat is- helemaal onder wien Het is? is net helemaal scherp onder wien. Dat stuk van ton 4 naar 6. Dat is een stuk over het Ziedebutsterwiet. Dus het Drachten lijkt hier wel weer wat heger. Maar ja, die hoeft niet zo heger, omdat ze maar toch om dat hoekje heen. Ik heb hier gezien, daar vak ik net helemaal aan. Daar bij Akkerum, daar is het echt scherp onder wien. Als je hier bij wat zijn, ja, die zullen wel onder wien, maar die kennen wel een paar graden heger. En dat is aan ik dan dat ze bij dat hoekje binnen. Janne Ward is nou bij dat hoekje. Ja, dus die zul je naar echt onder wien gaan. Dus Drachten lijkt het nou wat heger te lezen, dat lezen ze ook. Maar op zich voegt het net volle taal, want ze hebben dan een stukje afvallen om bij die Skipkesdel. Ja. En dan is er daar zo dicht mogelijk bij de balans. Snitsers hier. Ja. Als het nog was juist, is dat de afstand tussen Grauw en Janne Ward wel wat litser wordt. En dan komt het dan, want ik krijg zeg dat Grauw net heel volle wien. Ja, nou wel weer. Die heeft waarschijnlijk iets minder wien dan dat is hier, hè? Want dit is hier nog echt wel een goede wienstingen. Maar Ja, het gaat is groot genoeg, hè? Daar net van, maar het wordt nog even net groter. nee. Nee, dus. Zij krijgen hem heel mooi eventjes. Ja, Snits. En Jereveen erachter. En we zullen daar ook weer mooie grieze wolken daar op de achtergrond. Misschien komt er weer een bui om. Ja, Zo best kennen. ik wil in de vraag het ze die tonnen heli kin. Stitse brouwer hier.
Mijn opzitter met jou titonnen daar, Heli. Dat slag het krek. Ja, en Jouweren, die... Ja. No. Zuidwesthoek zit er ook wel achter. Het is zelfs correct slagje, maar dan komt de Jouweren dichterbij. Want dit kost hij gewoon Dit meters. kost het tijd, hè? Ja. Kost tijd en meters. Ja. De vraag of de Zuidwesten komt nog Heli in. Zeilen is nog vol. De Jouweren zal direct mee gang daar een keer. Want die mat mij omheen. Zuidwesthoek mij tot in de wien. Mij zal hoeven. Ja, en de Jouweren gaat daar omheen. Die houdt het ziende plak. En de Jouweren en de Zuidwesthoeken die wisselen. En dan zak het de Zuidwesthoek er nog eentje naar achteren. Ja. En achter de Zuidwesthoeken Langwaar op een tredje plak. En dan komt ter achterom nog de hele mannen. Die hebben we nog net in beeld. Dit is Langwaar, Andries Brouwer. Vorig jaar debutant. Dit is zijn tweede jaar. Je hebt een heel soort zin om een saaier van hem man. Het heeft altijd wel wat bravoure, hè, Andries Brouwer. Lieke krijgt het gotje met grauw het lidste te worden naar een woord. Maar dat got is toch wel krijg weer. Ik zeg, ze krijgt een tonnen in en dan zeggen nou ik die wien kregen naar bovenin en ze zijn alweer om tonnen in en hinnen. Dat geeft wel, die komen er alweer verder wien aan. Links in beeld en dan is het kort alleen maar weer groter worden. Maar de wien neemt dat daar. Ja, dat is duidelijk te zien nou. Ja. Ja. Golfkes op het wetter kun je zien. Je kan even naar de vlaggen zien. Hoe strak het die staan. En dan is wel duidelijk dat er weer wat meer wien is. En dat maakt het altijd toch wat spectaculair. Ja. En de wind draait ook wat, want Kreks kon ze heel dicht bij het hoekje deel. En dat slag het snits nou net volgens mij. Goed joh. Die skip dan krijg ik volle meer bij het gele tonsje wat leidt er. Dan gang ik volle dichter bij deel. Dat betekent ook wat. Ze moet tonnen size geven omheen natuurlijk. Meters achter elkaar. Pietermeter en Loor en Sandermeter. En dan hebben we nog een meter in de street. En dat is Lorewijkmeter. Ja. Maar die zit achterom. Ah, de wien neemt echt wel tanno. Ja, hoe laat is het? Het is 11:00. Dat weet ik, de versissing. Hè? Ja. Dat het 11:00 wat hutter waaien zo. We zullen hier de hele mannen die het echt even loslitten, mat. Ja. En dat heeft zelfs wel hier. Er kan niet een zo'n poester erin komen. Hè? Ja, dat betekent ook wel. Er zit tonnen in die hebben wat verlijnd. Die leidt net meer boven het eiland. Dus die gaan onder het eiland los. Dus eigenlijk op het plak waar de finish aankomt, daar hebben ze tonnen in al de lijn. Ja, je verrongen grauw, die weer verder wint door de 10 aan zijn inget. Ja.
En dan En daarachter... maar wegijpen. Dus de tweede keer dat ze nog gijpen in dat steekje. Dus die wien die draait ik dan, ja, behoorlijk. Ja. Je ziet het heel mooi dat ze gijpen. Ja, en dan moet die loten er weer in. Wordt het nog vrij lang, vind ik. Of valt het taakgelijk? Ze kent zich permitteren. Ja, precies. Zie dat ik mooi de meesten op de kant staan, hè? Ja. Daar langs de 10. Het sprake van West dat je daar net mee staan mochten, maar dat is waarom draait. Ja. Dat is ook altijd wel een heel mooie plak om te staan zelfs, omdat je er zo dicht op zit. Ik ben heel benieuwd om dat prettig plak dat Lemmer nog wat dwangkind heeft bij Drachten. Maar deze wien dan verhoor het er wel wat. Ja, zal Lemmer het Drachten niet hellen. Echt weer? Ja, Ja, het is zo, ja. Ja, dan krijgen we toch weer een nieuwe volgwaarder in het rijden. Ja, hij knap van Lemmer, hè. Die toch aanvalslagje door op Drachten. Nee, tweede plak, de slag dan net. Komen ze in strijd om plak 4 tot en met 8. Of tot en met 7. En nu toch weer omvechten naar het podium daar. Heel knap. Ja. Eerste grauw, tweede Jennewoud en derde nou Lemmer. Vierde is Drachten. En heel stabiel op een 5e plak Akrum. Ja. Want Sjen en Lemmer die zich bewust aan de ene kant positioneert op stuurboord. En Drachten, Akrum en wat zijn ze dat wezen die het zeil op bakboord houden aan de andere kant van de mar. Ja, koest even een heel mooi Sjen. Ja. Hier ben we achterop bij de Snitsers. Ik ben bij de tonnen. Mooi verzels Jappie Visser en adviseur Sjoerd Hofland. Sjoerd is hij is een Nederlands kampioen, hè? Ja. Pampers. Tegeer maar Arjen Kort. Ja. En Sjoerdje Mem is een internationaal umpire. Oké. Ja. Die is echt, die is echt een autoriteit op het gebied van de wedstrijdszillen. Ja. Volker weer omheen, hè? Al die boordjes. Dus wel, mooi is dat altijd. Ja, prachtig. Hier bij Grauw luidt het altijd heel vol. Ja. Ik heb wel de indruk dat het wel eens voller West had. Dat zal misschien ook wel wat met het waard te krijgen, hè? De kerst nou ik weer heel mooi in dit oersjogsbeeld kerst dus zien dat Lemmer het grutzuil hoe stuurboord het. En daarachter de scootjes hebben ze hem al een keer op bakboord. Ja. En wat ze nou doen is al positioneren voor tonne 2. Als de krek dat ik heel goed aan de binnenkant zie. Ja, kies dan de binnenkant ik hoor en de huisrecht van Ronte. Ja. En dan gijpen ze toch Weer even naar een de gijp. bakboord, omdat ze Ja. de lood al horen. Ja. En die eigenlijk slag het krijgt. Ja, ik ben benieuwd dat zij nog richting Jennewoud gaan. Want zij hebben gewoon aardig ging. Zo'n ze nog een onval dwan op het tweede plak. Ja, Zou nog wel kennen misschien. Ja. Ja, Jenna word ik weer heel stabiel zilt, hè. Keurig naar de tweede plak. Ja. Het draait zeker, of? Net. Nee, toch niet.
Een prachtig beeld van achteren. Ja, prachtig beeld, maar weinig echt strijd van positiewisselingen. Ja. Hè? Het is nou, wacht je tot er hier een foutje Een fout maakt. Of iets verkeerde keuze maakt. Zal ik straks zeggen dat je wordt dan bewust een keuze maken om wat verder te gaan. Rond de voorwal vregen kennen en dan in één keer die tonnen omkennen. Ja, dat maakt wel het verschil daar om naar de tweede plak te gaan. Nou, we hint krijgen hoe het publiek. Daar zeggen we zich even. In de bootjes onderaan van het wedstrijdwetter. Altijd leuk als de camera voorbij vaart om even te zwaaien. Ach, dit ben ik vanuit de drone prachtig mooie beelden van het scootje. Dit is dan in dit geval het Akkerme scootje. Ja. De winst is de scoort zo nog wat verder uit kennen, maar dan zit ze met de bal. Ja, dat is een prachtig plaatsje. Ja. En dit verzels ik. Grauwster scootje op kop, op het eigen wetter. En Grauw zal dan voor, net als mij, de 11e keer eerste worden. Ja, op het eigen wetter. Op het eigen wetter, ja. Nou ja, bij Lout zijn ze net tevreden mee. Dan ben ik met de zeilen bezig om de rakband nog wat strakker, ik denk wat strakker te zetten met dit waar. Ja, daar hing het in de mast. Dat zal Raymond wezen, Raymond Dijkstra. Ja. Die zal er met name voor zwaar om die balling die in het zeil zit, om die wat minder balling erin, dat ze wat minder druk in die zeil krijgt. Verwacht ik om mij tan in met de wien. Nou, Gotje tussen niet aan de woord en Lemmer is toch nog wel... ja, is nog wel aardig, hè? Wel aardig. Ja. Ja. Zien we dat mooi? Hè, dat er iemand in de mast zit, daar bij Ljout. Nou, weer even net. Saun hing je ervoor, maar we zien het, ze krijgt wel mooi. Daar zit er. En hij helpt die Rabon wat strakker om. Je moet geen hechtevrees hebben, wat je soms doet. Nee. Snits die komt wel dichter bij Huzum. Het zit nou wel, kunnen nog wel in het slot van de wedstrijd dan peerpositie wisselingen inzetten. Maar de meeste plakjes ben wel wat settelen. Ja. Tenminste nog geen grote wijzigingen binnen. Nou, die eerste size in elk geval, die binnen zo ongeveer om die tonnen hinnen. Ja. Maar mijn winskiften kan er nog wel wat gebeuren natuurlijk. Dus een Lemmerdracht, Akkerem en wat zijn. Ja, dat is net zo dat dat onmogelijk is. Nee. Grauw rint er echt wel uit. Ja. Maar die oren 5 erachter, dat zou nog kennen. Ja. En dan eerste dus Grauw, tweede Jennewaard, tweede de Lemmer. 4 drachten, 5 Akkerem en dan 6 wat zijn. Dat we in die eerste 6 dekkentoer hebben. En dan op een zandenplakje, dat is Huzum. 8e is dan Snits, 9 Jervingen, 10 Ljout, 11 Zuidwesthoeken, 12 Jouren. Nou, dat lijkt zo ongeveer gelijk. Dus dat ken ik nog wel eens even wisselen. Ik krijg het om. 13e is, zat het me nou haast het de hele mannen. En die lang waren. Maar dat zou dan betekenen dat Langwaar achterom leidt. Laten we even zien dat dat klopt.
Ja, die lezen boord om boord. Dus dat is lastig te zien waar het tredje en viertje leidt. Ja, lang waren we wel aan de binnenkant, dus zal bij de tonnen dan waarschijnlijk wel als eerste wezen. En dan bloedt de hele man op het viertje in de plak. De strijd zit dan uit tussen Zuidwesthoeken en de Jouwer. Zuidwesthoeken weer aan de binnenkant. Dus zo dan dat hij dat horen kan, zo die voor de Jouwer blijven. Zien we dat ik mooi achterop bij die scootjes. Daarvoor zit dan nog Ljouwert. Ja. En Zuidwesthoeken dus binnenskip. Ja, maar geen loter erin, dus die verliest nog wel snelheid ten opzichte van de Jouwer. En wat krijg ik zei, als de Jouwer ervoor is, als de achtersteven voorsteven van de Zuidwesthoek is, dan mij zij eerst. Ja, en ze zetten die loerten de wol in. Daar ben ze mee aan de gang. Maar dat is, want we hebben het er wel vaak over. Hè? Dan zeggen we, scootjeszeilen is een teamsport. Ja. Dan gaat het om dit soort dingen. Hè? Ja, als je nou 15, nou ja, dat wordt nou misschien nog wat langer. 15 seconden zonder loerten vast, ja, dat is juist nou echt. Krijglijn ze echt wel lijst Zuidwest ook wel gevaarlijker ten opzichte van de Jouwer. En dat is nou echt wel oorsom. Jouwer leidt nou gevaarlijk. Ja. Zuidwest ook zit nog wel aan de binnenkant. Dat is dan de boothandeling, zeggen ze maar. Ja. Ja. Ja, dat doe ik, dat mag je op trainen. En natuurlijk kan het dan ik dan wel misgaan. Want de wien die bepaalt altijd nog wel, kan het wel, kan het net. Dus ik denk dat ik een beetje van hoe komt die wien op die skip aan. Maar dit lijkt het nog prima te gaan nog. Grauw is onbedreven eerste. Ja. Dat zal ik net meer verhoren. Daar geven we me net vanuit. Nee, dan moet er wel iets heel geks. Dan moet er iets heel aparts. Dan moet aparts, ze aanbereik krijgen. Ja. Nou, dus ik heb de vraag hoe lang het ze nog zielen. Ja. Want meestal de finish die er een uur fjouwer als ze nog een route zielen. Maar dan gaat het 4 uur fjouwer en hinnen. En ze binnen er nog net. Nee, het is nu 20 voor 4 en ik verwacht juist wel dat de finish er dadelijk in komt. Ja. En dat doen ze altijd dat er het eerste scootje om de tonnen Daarvoor komt. daarvoor Ja, gaan dat is. zou in dit geval Ja. betekenen tonnen 6. Ja. Als grauw daaromheen is, dan kunnen we zien dat de finish erin lijn wordt. Ja, hieronder in beeld kunnen we mooi zien. Zuidwest ook het dat prima houden ten opzichte van de Jouwer. Zuidwest ook bloed. Dat komt dan op het alste plak. De finish hing het erin, dat zien we nou ik. De witte vlaggen met het blauwe blok in het midden, dat is de finishvlaggen. Die hing het erin. Dus we zullen dadelijk de finish van de eerste SKS-wedstrijd van 2026 krijgen. De wedstrijd bij Grauw. Dat ik pak mijn kladblok erbij. En dan scrollen we mooi de finish. Als ik het dan goed tel, is het de 11e overwinning van Douwe op Grauw. Dat was mij al. Hij is in 2004 skipper worden op Grauwste scootje. 2 jaar corona net ziel, dus van een jongetje had er 11 keer won. Ja. Nou, dat is dan prima gemiddelde. Ja. Ja, hij had chauffeur hier weer treden. Ja. Hier, maar in 24, in 23 en in 22 weer hier eerste. Ja, heel knap. Dus ja. Na de corona had er van de 4 keer, had er 4 keer won. Hier. Ja.
Ja, dit ligt het mooi in deze route. Hè? Een beetje romwien. Maar hier krijgen we geen mutaties. Dit is carouselsil. Ja, dit is echt carouselsil. Gewoon eigenlijk een verlissing van die cruiserak naar het volgende cruiserak. Ja. En dan ben ik maar rakjes. Ja, het zijn hele kwatte cruiserekjes. Dus, Ja. Ik ben benieuwd hoe het Jouwer en Zuidwest ook er nooit komen. Want het Zuidwest ook is naar die tonnen voor de reegang. Dus die zie je direct over het stuurboord doorkomen. En dan zo die lijkt tussen de Jouwer en de Jouwer in. Dan maakt ze er tussen terug. ja, dus ze komen nu in beeld. Ja, dus dat wordt... Ja, je hebt om die tonnen heen. Jouwer op bakboord, dus die had voorrang. Ja. Op het Zuidwesthoek, die had de zeil naar stuurboord. Maar ken de Zuidwesthoeken de verdel? Ja, zo ligt het wol. Kijk. Ja. En dan hebben we het over het 10e, 11e en 12e plakje. Het kan... Nee. Net, toch de wol net. Net krijg net goed zien. Nee, de jouwe pikt er toch tussen. Ja. Zuidwesthoeken moest hij rond de Jan. Hier is Grauw, opwaaien naar de finish. De finish, bij Grauw wordt altijd deadline tussen 2 vlaggen. Een Friese vlag en een Hollandse vlag. En daartussenin is dan een tingbeeldige line. En dat is dan de finishline. En daar zal Grauw dadelijk terug in gaan. En dan zal er een gejuich klinken, want het ben je natuurlijk alle supporters van Grauw. Oh, ze binnen nog net. Ik dacht dat ze er al haast winnen. Nee, het is nog een stukje. Nee, het is nog even een handje. Ja. Dit is dat tonnen 4, dus iemand inderdaad bakbord om. Dit zijn de Grauwsters hier. Ja. Richting tonnen 6, dit is dan een stuurbord om gemaakt. Kijk, dit is een beetje, nou ja, tot het hoekje een beetje net scherp onderwien. En op de laatste plak is ik nog wel strijd tussen Langwaar en Hillemannen. Ja, dat zie je weer. Het groene scootje is Langwaar en daarachter het bruine scootje is de Hillemannen. En dat is juist maar weer dat er voor elk plakje strijden wordt. Ik wil hier het om het tredje in de plak. Het gaat uiteindelijk natuurlijk om het eerste plak en dat is Grauw. Ja, die houdt het visitekaartje wel op. Ja. Dan het eerste zeer mee, wat mij betreft, met de voorsprong die ze hebben, maar wel met het hele sterke eerste cruiserak vanuit de startwij. En dat koest echt zijn. Er zit een plan achter. Sabbel we dwan, Sagje we dwan, Sagje we uitvoeren. Maar het dan ook nog vervolgens uitvoeren, ja, dat is wel heel knap. Het is zeker knap. En wie heb ik steeds wel het loert van een helikopter die hier boven de maar vlucht. Wat het krijgen is, weet ik net, maar ik weet net hoe het medailles gelen, maar als ik een helikopter jij, dan maak ik toch altijd even zien. Ja. Wat is dit? Ja. En donkere loften, boppengrauw. Ja, maar wel weer minder wino, hè? En toch weer minder wien, ja. Misschien. Wel, het is wel echt, het ben wel echt buien die je hing is, jongen, maar. Ja. En daarachter zo ik, hè, dat die wordt nog wel voortzield, hè. Dat katje met de nummer 3, Lemmer, dat wordt grutter. Dat wordt wat grutter. Wist ik wel dat het Lemmer het ervoor straks de drachten nog inhalen. Maar voor Hartem Hoekstra van Drachten echt wel, die zal wel balen, hè, dat het toch uiteindelijk toch nog wat beliezen aan maar nog heel knap heen als een vierde plak werd ze nou lezen. Ja, maar als dan tweede line heeft, dan baalt het toch een beetje. Ja. Heel lang konden ze dat prima volhouden.
En als Just het dan verliest in een woord, dat is prima, dat kan gebeuren. En dan eigenlijk voelt dadelijk lemmer direct achterom. Ja. Ja. Nou, dit is lekker ziel. Dit is heerlijk zielen. Een knikje aan. Nou, als ze dit hoekje gaan, dan zit ze hem opsteken naar Tonne 6. Zilt het weer iets noffelijker, echt onder hem in. Maar die hoeft totaal geen risico's meer te nemen. Nee. Oplettende sjoggers of harkers, dat weet ik net correct, die jou is nou bericht dat het de 10e zege is. Oké. Het 10 van een jongetje. Dan zitten we 3 nest. Echt nog een prima gemiddelde. 10 van de 20. Ja. Grauw zal deze bakboordslag nog een stukje terugzetten. En dan is aan stuurboord die kan uitgaan. En dan hoe bakboord onder het eiland bij de fansdel door de finish gaan. En dan is het Dirk even de felicitaties daarna in ontvangst nemen, denk ik. Ja, want ze moeten bij de finish wel om het eiland heen? Nee, ze net? gaan rechtstreeks de finish Oh ja. in. Ze hoeven net om het eiland heen. Nou, monsieur is hier op de kont. Ja, hier nou weer van Boppen. En dan zie ik dat er al wat bootjes omheen varen. Ja, hier zit geen street meer. De street zit Nee. echt Zit daarachter. erachter. Ja, een plak 3 of jou 5, 6. En het, Ja. het liep tot drachten er alle waren nog dwam had om dat... Om dat 5e plak te houden. ja, als je lijn in de 4e Slijn dan. in 4e. Maar Akkerem en wat zijn, liep je daar nog even voorbij. Ja. Deze Troddewing in. De Ja. Grauwsters dan. En dan nou op naar die finishlijn. Ja, ze zullen er net in één keer rennen kunnen, maar ze zullen aan nog een keer... Dan een keer Trod- Troddewing, ja, denk ik. en Ja. dan ze bakboord te vinden zien varen. Ja. Ja, het is net alleen een overwinning die heel goed smijt zich, denk ik, bij de Grausters. Maar op de grootste concurrenten op papier. Toch Jervin, Snits en Ljouwert. Ja, toch al behoorlijk punten krijgen deze wedstrijd. Dat zal mensen zo goed smijten. Maar ja, weer vorige direction, hè. Dit Jervin die kampioen was, die hier begon met een zonderplak en daarna een tredje op Jennewoord. Dus echt wel een soort punten al hier die eerste wedstrijden. Toch daarna met 4 overwinningen op Riegen toch het kampioenschap pakte. Dus het zei nog niks, maar het is wel heel lekker om zo te beginnen. En de eerste klap. Hè? Ja. Zullen we hier nog even wat grauwde wiendraaiing, toch een wienvlaag rug van voren krijgt. Ja. Hoe stuurboord, nou ze is nog iets dat je verder gaan. En dan zit hem direct regel in het bakboord. Want dat wordt zoals toen op het stuurboord dan van voren krijgt, dan krijgt hem op het bakboord, moet het dan goed wezen.
Wel een liet broekreefje erin. Het onderste stukje van het zeil is het toch op rollen. Er zitten nog wel 2 reeftouwen in, dat is wel een beetje slordig. Daar zien we links zien we de Nederlandse vlaggen, de Hollandse vlaggen. Ja, en die Friese vlag die vlak voor het eiland. Dat is de finishlijn. Daar gaan de Grausters nou mooi gong op daar. En dan hebben ze hier heel mooi in beeld. Dan zien we als ik zie dat ze op het dek beginnen te klappen. Shit, beginnen ze al los. Mooi verdouwen. Dat is in bemanning. Ja, Zal douwen goed doen, alles dat wat zal hem goed doen, ja. Ja. Nou, wat er mooi maken het, hè, Ja. met zijn ziekte, met zijn operatie die er gewoon het. Ja. En winnen verveelt nooit. Ik net dat je al nog een keer eerder op het eigen wetter won. Nee, nee. Die 10e keer is ik nog altijd prachtig. En, dan zal ik nog wel even worry voordat er nummer 2 hoe de finish komt. Jennewold en daarachterom dan de Lemmer. Eigenlijk heel knap ja, van bij de zo Jenna Waters Lemmer heel best podiumplekje. Daar is Jennewold. Ja, ze binnen nog lang net. Wordt het nog wel even. Just dat ze er echt nog wel een eindje van af binnen. Ja, ze moeten nog een keer door de wing. Ja, ze Een moeten bakboord voordat ze die finishlijn invaren kennen. Ja. Zullen we alleen nog een onvalslagje dwan, zo richting de finish? Ik denk dat ze er krijgt wat de 4 aan zitten. Maar Ja, ja dat is nog wat te groot. ja. Dat betekent, ja, we aanstaan eerst even douwe vissen. Hoe winning Joert? Heb ik dat zijn? Heb ik dat zijn? Nee, ik vertaal die wind een beetje. Oh. Maar ja, ik zei we veel is goed. Dus we hadden zin aan. En nou hier een gelokje bij de start. We kwamen heel mooi fut. En we hier in de rondte. Maar wie is dat, een glokje of is dat skippersmanskunst? Gelokje. Ja, maar je hebt hier echt een topstart. Ja, we konden de zwart niet in de groen houden. En en dan kwam ze precies op het goede moment op het goede plak fut. En die wind die skifte geweldig de hele tijd qua kracht en qua richting. En hier hebben we een beetje op gokt. Ja, mooier kon natuurlijk net. Nee. En dan wordt het dus eigenlijk een soort van een lange eerderronde. We randen een heel eind uit. Dat klopt. En die hoorden hier nog even wat werk om elkaar voorbij te komen natuurlijk. Dus het flatteert ik een beetje. Maar is het dan echt heel relaxed om boord of totaal net? Maar in het begin waren we allemachtig scherp. Dus we zien. Maar toen zijn we dat ik maar een beetje rustig aan werd. Nee, we weer scherp. Ja, want hoe vaak heeft je hier wel net woed op die eigen thuiswetten? Dat wist je overkielig, ik weet het net. Ik weet het echt net. Nee. 8 keer, jongen, ik weet het echt net. Ja, ik weet Meiter en douwe vissen van Grauw weet altijd op zijn eigen thuiswetten. Nee, om het onder net. Maar we hier wat gelok bij de staat ik. En we kwamen eruit en dan is het makkelijk zien. Ja. Maar goed, de eerste klap is een Daalderwurg, hè?
Ja, dit viel heerlijk, jong. Fantastisch. Ja. Ook wees. Dank u wel. Ja, hij zei dat er het net weet. Nou, het zie je een keer. Wij weten het wel, dus hè, wij hebben het opzocht. En ben ik dan eens keer aan de hoe stond dat juist, Geerle? Ik heb Douwe vaak interviewd en hij had het altijd over gelok. Nou, gelok al de mensen fouten meid. Dat Ja, is wel, nou, maar hij zei dit- een gelokje bij de start, maar toen Nou, zei dat- ik al, dit weer precies hoe het ze natuurlijk dacht in. Ja, en natuurlijk, maar gelok weet ik net, maar je mag net even pech hebben. Maar als je die positioneren kiest met die zwurten in de groen, ja, dat is geen gelok, dat is bewust. Dus hij is bewust die zwurten in de groen en dan kiest hem daar horen. Ja, als pech als kiest hem daar net horen. Maar dit is echt wel, dit is meer dan gelok. Volgens mij zei ik, ben dat ik zien wordt, een gelok dwing jou. Ja, En, nou, dat had er echt wel die in, ja, Joert. dit is geen gelok, Joert, ja. Nee. En, zeker bij de start, maar ze gewoon net even pech gaan, maar ze hebben gewoon heel goed uitvoerd. Ja. Nou, intussen is Jenne Waters tweede finishje. Ja, en Lemmer inmiddels als En als derde. Lemmer, Jenne Krekkerskot is als derde over de finish kwam. En dan komt nou de noemer Fjouwer. En dat liep het mij, is dat wat zijn? Nee, Akram. Akram, ja, wit. Ja. Ja. Dan wordt Akram wordt vierde. En dan daarachter is nog wat strijd. Ja, wat zijn en Drachten. Die hebben nog strijd om dat vijfde plak. Dan hangt het er een beetje van af hoe die finish er precies in leidt, maar dat lijkt het wel zijn wel te winnen. Akram kan krijgt die onderste finish tonnen zoek zitten, maar die finish vlag, maar we zeggen, die Nederlandse vlag is, krijgt Helly. En dan wat zijn die zal dan echt heel knap vijfde, hè? Ja, dan wordt wat zijn vijfde. Dus hier azen het schot voor Akram. Ja, daar weet. Ja, Akram Fjouwer. En dan nog een schot. Wat zijn? Zal ik blij wezen met dat vijfde plakje? Ja. En Drachten. En dan komt Drachten, ja. Ik zal net bleeden, zeg maar. Nee. Maar ze maaien ik net ontevreden wezen. Dat weer het schot van Drachten. Dus de eerste size die binnen. En ja, uw verslagjouwer Arjen de Boer, die is nou bij de nummer 2 aan boord. Sieberen van Terwischa van Jerwoud. Siebren van de Wisra, ja, een mooi tweede plakje op het wetten van Grauw. Wat is die verhaal van de wedstrijd? Ik heb geen idee, we hebben heel goed inhalen. We hebben een mooi startje eigenlijk nog wel deadline. Ja, we winnen mooi mee in het eerste groepje. Ja. Dan kan je lekker fit komen. Ja, wie het lastig die stad, want ja, er komt een heel soort wien bij, daar gaan we nog wat buien hoor. Ja, er zit wel een soort skiftingen in, maar dat is wel leuk. We gingen gewoon een plan en dat plan pakte redelijk goed uit. Dus Wat wie het plan? ja, bovenin starten. Bij het stadskip, ja goed dat hier Grauw die in en die kwamen er goed bij. Ja, nou zeker, maar je bloon heel rustig en gewoon plakje voor plakje. Dat weer het idee, ja. Maar ja, dat moet wel kennen, hè. Even een beetje ouwachtje en als je, dan komt het soms correct van mijn koer. Ja, hier heb ik nog het idee van, ja, want Grauw lijkt wel een heel eind voort, hè. Maar hier nog heel stiekem het idee, nou misschien komen we direct nog wel dichterbij, of is, ja, wishful thinking. Natuurlijk de hoop, maar ja, wat hij zag 4 voet is, daar komt net samen bij. Nee. Maar goed, we kwamen voor mij soms even wat dichterbij. Maar goed, dat wie zag 4 voet, gewoon lekker zielen. En er zat volle skiftingen, dus ik kan alle kanten op. Ja. De jongens achter u ben ik samen weer bij is. Dus, Het is blij dat de kop er is, want ja, het kampioenschap is nou echt los. Even, even Zuidwest ook. Ja, de kop is rauw en de spanning is er ook wel dood. Dat scheelt wel even, hè? ja? Ja. Wie is gespond van tevoren? Beetje wel, ja. En wie verneem je dat dan hoor? Ja, nou dan ben ik ook wat stiller, denk ik. Ik weet het net. Maar ja, we hebben van alles al goed oefend. Dus ja, in ieder geval dan kon ze hier goed uitkomen. En dan hoofd maar deze wienskiftingen en alles dat het een beetje fatsoenlijk uitpakt. Het tweede plak. Ja, erg blij mee. Lokweesk. Dankjewel. Sieberen van Terwischa is heel blij. Dat straalt er helemaal uit. Ik heb hem nog net heel vaak sabliets, jongen. Hij is echt op tuin. Nou, het is een prachtige wedstrijd, hè. Zonde bij de eerste ton en dan is het tweede eindigje. Dat, en in kampioenschap beginnen met tweede, dus de spanning is er nooit wel wat ouder. Natuurlijk is er spanning. En dat, ja, dat is gewoon hartstikke mooi. En dan valt er letterlijk en figuurlijk wat spanning van jou. Dat, Ja. Dat is juist echt wel. Ja, dat dat is mooi en zegt hij. patiënt. Ja. Prachtig, ja. Heerenveen gaat nou als negende tot de finish. Daarvoor is Snits nog finishen en daarvoor Huzum nog. Dus de eerste 9
Die binnen nou binnen Heerenveen Jochende, de kampioen van vorig jaar. Jochende, vorig jaar hier is Zonde. Het is krekkers luid dit wetter haar net zo. Nee, ze kwamen gewoon net goed uit die start bij. En dan... En ze hebben natuurlijk een dat extra rondje rondje draaien, hè. draait. Ze winnen wel verder boven, maar waarschijnlijk hebben ze wat dingen wat net mocht. En, En haar verlies pakt een Ja, extra rondje draait. ja, Ja. er binnen wel wat protesten, dus dat weet ik echt net Ja. helemaal. Maar waarschijnlijk net zijn grauw in woord, want er was sinds wel eens reageerd. Maar, en ik weet net dat ze trots hebben worden. Maar Heerenveen had een rondje draait, dus die hebben wel erkend dat ze een fout maken. Hè. Ja, dan zullen ze ik net meer een protest hebben, denk ik. Ja, dat... Ja. Officieel binnen de regels net zo, maar Nee. het is wel heel mooi dat ze dat zo onderling zou oplossen. Dat is mooier dan om met 14 punten naar de kant, denk ik. Precies. Als je nou Ljouwert die op finish aankomt, Ja. die zal dan als het zien door de streek komen. Ja. Nou, die hier een fietsje met Langwaar, wat we zeggen, bij de bovenste tonnen. Dat zei hoe stuurbord kwam met Langwaar hoe bakboord. Langwaar die echt wel uitwieken moest, maar volgens mij is daar niks van kwam Dat voor een is- protest of een rondje nee, draaien of nee. wat ik maar. Achter Langwaar komt de Jouwer Jouwer, nog ja. redelijk hut on zien. Ja, ja. En dan hebben we nog de street om het laatste plak tussen Langwaar en de hele mannen. Ja. Nou, de Jouwer is Olften volgens mij. Dus Zuidwesthoek omdat ik nog binnenkom. Ja, die komt hier naar. Ja. Ja. Zuidwesthoek zien we nou onder in beeld. Ik op de finish al kom. Hier heb ik meer hoop denk ik naar jou aan de winter. Hè. Het schip toch behoorlijk verbouwd. Nou ja, en in het begin van de wedstrijd zitten ze er mooi bij. Ja, achtste plakje als Ja. eerste en dan uiteindelijk Alfste. Dus dat Tweede Scott, ze zijn binnen 12e. Ja, dan hebben we het rietje hast invult. ja. De hele mannen en Langwaar nog. Laten we zien hoe dat uitpakt. Waar het de reden lantaarn, zeggen ze dan, de reden lampen. Het. Dat lijkt dan wel een eind uit elkaar, hè. Ja, want de grauw is al meer dan 10 minuten finishen, denk ik. Ja, 10 minuten, ja, zo ze wezen. Ik heb het net bijhouden. Ja, ja. En dan in een wedstrijd van, nou ja, wat zal het zijn, 100 minuten. Ja, dat is best een soort dan. Ja. Ja, hele mannen die het wel hier als eerste in beeld is voor Langwaar. Maar ik hier hebben ze de zeil net vol aan. Zeker de vak net. Of het waait zo hut of... Ja. Nou ja, en we hier zelfs een debutant, Joet, Sander Meter van Huzem, die uiteindelijk als Sander finisher is. En verslagjouwer Arjen de Boer, die is ik bij hem onboord klommen. Die wil aanstaan een van de jaren hoe het deze eerste wedstrijd om het SKS-kampioenschap beleven heeft. Debutant Sander Meter, nou, een zonderplak. Hoe is het? De spanning is nou helemaal verdwenen? Ja, het is wel niet zo vet nou. Ik ben wel blij met de standaardplak. Ja. Op het nieuwe snits, die kwamen hut aan. Dus die echt wel even spannend. Maar gelukkig hebben we het plakje aan. Neem eens even maar naar het begin van de start, hè? Want ja, dan wordt het nog en je bent al lang op het wetter. Hoe is het dan bij de zenuwen? Nou, op zich voelt me alles wel mij, maar er is zo weinig rond, dus dan moet je wel een beetje erbij blijven met de kop. Dus het wie, ja, direct wel in de focus. Dus het wie even maar de sleep, heel volle zenuwen, maar daarna wie het wel een stukje bed. Ja. En dan, ja, want ja, je volgt de koers zo goed mogelijk dan. Hoe verint dat zo'n wedstrijd? Ja, bij de start zien we een beetje mij erachter. Die verpesten dus de start een beetje, als die wat beter bij wist. Maar Nu ik nog de protestvlaging. Ja, om die situatie, hè. Maar ja, toch om nou in de eerste wedstrijd die trot te zetten. Nou, ik praat nog alleen maar hem. Maar dat is wel vaker zo, hè? Want wij steeds dan vaak als boetesteerders liet die vlagen ook gewoon hingen. Maar Jim had ze iets van, ach ja, we moeten nog 2 weken. Ja, en Hoort wat?
Dat is waar. Dus ik heb wel, we durven wel een biertje, denk ik. Ja. Maar goed, het zit erop. De kop is erop. Is blij dat die eerste wedstrijd er nog op zit. Ja. En waar ben je nou het meest tevreden hoor? Dat we net achter ons zitten. Dat wel. Ja. Ik ben heel benieuwd. Hoe die geeft je met die huid hier op het achterdek? Ja, wel goed. Er zijn wat mensen op de kant die weten nog net dat ik skipper ben, denk ik. Want het weer heel veel hey Johannes. Maar dat komt bij de titel, denk ik. Vaker nog voor oneindig, dan weten ze verzekerd. Sander is Tjewurg, de skipper van Huzum. Ja. Lokweens. Dankjewel. Nou, wat mooi. Hij is toch wel een beetje grutsk. Hij weer misschien wel een beetje bang dat er als laatste eindigje zo. Maar dat valt alles ta. Hij is heel mooi in de middenmoot als Sander oer de finish kwam. Ja, ze binnen alle viertjen binnen, alle scootjes. En zat wij het beschenken, geen protestvlaggen meer. En dat betekent dat we echt een uitslag hebben. En die kunnen we hem dan zien litten. Die uitslag. Eerste dus Grauw, tweede Jennewoud, derde Lemmer, vierde Akkerum. 5 op een heel mooi 5e plakje mag ik zeggen. Wat zijn? Ik een heel mooi 6e plakje verdrachten en Sander, we jedden hem krijgt nog Huzum, Sandermeter. En dan gaan we naar het Rjochterrietje en dan komen we bij Snitsuit op een 8e plak. Njochen het Jereveen, 10 Ljouwert, Alve de Jouwer, Tolve Zuidwesthoeken. Tretjen de hele mannen. Het nog wel een protest, zat zien. Maar ik weet net zien waar. Nee, hebben we net zien. Nee. Hebben wij net zien, dus dat moeten we echt nog eventjes uitvinden. 14 lang waar. En dan hebben we die eerste wedstrijd bij Grauw Helmdal behoffenen. En nemen we afskiën hier op televisie. Als er nice te melden is over de protesten, dan melden we dat zelfs op onze website en op onze app. Omroepfriesland.nl, hou dat in de gaten, want daar komt al het nice over het scootjeszeilen op te staan. Verzels zit er op YouTube en Spotify. Ik werd de podcast over de klapper over het scootjeszeilen. Je wordt mij als gast Marit Bouwmeester. En komende manje dan zitten Geerle en ik hier weer om verslag te doen van de tweede wedstrijd. En dat is de wedstrijd op een Veenhoop. Nou, daar hebben we nog toon. Eerst maar even een restdag en dan ontmanje en nog een heel mooi weekend aanwezig.